En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. En we zijn er nu weer 3 uur lang. En de laatste van dit hier. Dan gaan we naar Dave Teer, niet een van de gasten. Dave, wat vroeg je nou? Ik vroeg of we 1 nummer moeten zingen of 2 nummers. We doen ze allemaal apart van elkaar. Oké, dat doen we. Hartstikke mooi. Straks weer bij, oké? Goed. Dat weer Dave Tierney, hier van de muzikale gasten. Hij is met Ian Bruce en de Tommies hier. Daar kan ik nog even wat meer vertellen. Eddie en de Phantoms, de gast. Wordt hartstikke leuk. Blues Party, bluesmuziek. Better Sip, maar zullen nog optreden. En Linda Nijland. En we staan er toeverlaten. 1 keer in de 4 weken ongeveer gemiddeld. Dirk Gerink als vlogger. Hoe is het met jou? Gaat wel? Het gaat wel. Het gaat wel. Ja, ja. Cool beter, maar ik heb goed nice en minder goed nice al rond de weekend. Dus ik denk van nou, dat mag even verwerkjes is, maar... En de kist, wat hoe vertellen of net? Nee, dat is wel vrijwel persoonlijk al hier. Dus, en sommige dingen mag ik niet vertellen, dat is goed nice. Dan mag ik normaal maar wachten. Dus. Ja, ik weet het al, maar dat meest echt net naar. Dat had iets met in talent en creativiteit te maken. Ja. Dat bij je was is het toch? Ja. Zeg maar. Daar komt het naar hier gewoon hoe te spreken. Doe eens de camera weer aan. Er komt daar een mooie vlog van die jongen. Er komt een mooie vlog hoor, inderdaad van het hele spektakel en gebeuren hier Joet. We praten straks nog even verder. Ja. Zullen we eens een plaatje van? Plaatje ervan. Thunder, Imagine Dragons. Just a young gun with a quick fuse. I was uptight, wanna let loose. I was dreaming of bigger things and wanna leave my old life behind. Not a yes sir, not a follower. Fit the box, fit the mold, have a seat in the foyer. Take a number. I was lightning before the thunder. Thunder, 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 feel the thunder. Lightning and the thunder. Thunder, feel the thunder. Lightning and the thunder. Thunder, thunder, thunder. Kids were laughing in my classes while I was scheming for the masses. Who do you think you are? Dreaming about being a big star. They say you're basic, they say you're easy. You're always riding in the backseat. Now I'm smiling from the stage while you were clapping in the nosebleeds. thunder, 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 feel the thunder. Lightning and the thunder. Thunder, feel the thunder. Lightning and the thunder. Thunder. Thunder, feel the thunder. Lightning and the thunder. Thunder, thunder, feel the thunder. Lightning and the thunder. Thunder, thunder, feel the thunder. Lightning and the thunder. Thunder, thunder, feel the thunder. Lightning and the thunder. Thunder, thunder, feel the thunder. Lightning and the thunder. Imagine Dragons en Thunder. Horen we live, de laatste van 2017. En natuurlijk, nee, week ben we er gewoon weer, maar dan met een soort van pre-party voor het feestje daar in Amsterdam. AVAS Live. Onderdoor met Vangrail, Gurbe Douwstra, Pieter Wilkes, maar dat is nije weken. We gaan eerst naar de gasten van Juwet. 3 uur lang, in ieder geval weer een verskaat onder artiesten. En we beginnen met Dave Tierney, die rock krijgt in paniek bij Midel. Hier 2 uur, wanneer, hoe zit het al je? Ja, Noorderwien, jongen, het is nog steeds chaotisch hier, hè? Altijd hetzelfde. Maar Begreep ze het intussen? Ja, altijd gezellig. En ik vind het altijd hartstikke leuk om hier te komen. Gewoon voor de gezelligheid. Nou, wij hebben graag de gast. Ik natuurlijk vanwege de muziek. Vertel even het verhaal. Ian Bruce en de Tommies.
Ian Bruce en de Tommies, ja, je weet wel, we hebben een show, de oorlogsshow over It's a Long Way to Tipperary. En we hebben gezegd, nou, we moeten ook wat anders doen met elkaar. Wat blij liedjes en leuke dingen. Toen hebben we gezegd, nou, met kerst kunnen we wat doen, of met nieuwjaar. En we hebben vanavond in Walensky een show. En dat heet Ian Bruce en de Tommies Celtic Nieuwjaar. Nou, we gaan allemaal feestnummers, allemaal leuke nummers zingen. En vandaar dat we hebben gezegd, nou, we moeten een andere naam hebben. We kunnen niet de Warshow heten als we allemaal blij liedjes zingen. Precies, en dan een feestje vieren. Zeg ik het goed? Wie het te luid verkocht? De eten is uitverkocht. Oh, er kan net meer... Maar er kan wel mensen voor de concert vanaf 8 uur. Hartstikke mooi. Ik ga even naar Ian, huh? How you doing? You have a good time? Great, great. Yeah, I've been listening to everything that's been said there. It's been fantastic. Yeah. It's a great line, isn't it? Oh, fantastic. Yeah. I love that Frisian stuff. How was it to celebrate Christmas here? I didn't. Oh, didn't you? Did it in... I celebrated Christmas very meagerly at home. Okay. Yeah. And then you arrived here in Holland? Yeah. If I sell more CDs, then maybe I can have a better Christmas next year. What's the song you're going to play at first? This one's an old one of mine, which introduced me to Dave years ago, Too Far From She, which is very bad English, but it rhymes. And it's good for me. I'm bad English too, so I leave it to you guys. Right. Ian Bruce and the Tommies. We lost it all in one fierce affray. I stood not to fight and just walked away. And now I regret I did not delay acting on feelings I held for a day. Fancy me, so fancy free. I'm so far from home, I'm way out at sea. And that's not the way I wanted to be. I'm so far from home and too far from she. Well, we sailed with a crew of 100 and more. So many good men, good humor in the store. And we drink in a crowd when we go ashore. But I've never felt so lonely before. Fancy me, so fancy free. I'm so far from home, I'm way out at sea. And that's not the way I wanted to be. I'm so far from home and too far from she. Now 6 months have gone since I let her go. But time will not stand and the wind shall still blow. And the seas must ever fall and grow. My world will still turn, but ever so slow. Fancy me, so fancy free, so far from home, I'm way out at sea. And that's not the way I wanted to be. I'm so far from home and too far from she. Now living this lie is a foolish game. I've written to say that she's not to blame. And it crossed in the post with a letter that came. She's written to say that she feels the same. Fancy me, so fancy free. I'm so far from home, I'm way out at sea. And that's not the way I wanted to be.
far from home and too far from she. Wauw. Prachtige stemmen, echt toch mooie muziek. En het feestje wordt Gerald viert, maar dat keer ze jong nog wel op een oorplak, maar daar kunnen we straks nog wel even over praten. In ieder geval weer dit Ian Bruce en de Tommies. Thank you. See you later in de show. Geweldig. We gaan even terug bij muziek van Charlie Puth en How Long. I'll admit I was wrong. What else can I say, girl? Can't you play my head and not my heart? I was drunk, I was gone. That don't make it right, but promise there were no feelings involved. She said, boy, tell me honestly, was it real or just for show? She said, save your apologies. Baby, I just gotta know. How long has this been going on? You've been creeping around on me while you're calling me baby. How long has this been going on? You've been acting so shady. I've been feeling it lately, baby. I'll admit it's my fault, but you gotta believe me when I say it only happened once. I tried and I tried, but you'll never see that. You're the only one I wanna love. Oh yeah. She said, boy, tell me honestly, was it real or just for show? She said, save your apologies. Baby, I just gotta know. How long has this been going on? You've been creeping around on me while you're calling me baby. How long has this been going on? You've been acting so shady. I've been feeling it lately, baby. How long has it been going on, baby? You gotta go tell me now. She said, boy, tell me honestly, was it real or just for show? Yeah. She said, save your apologies. Baby, I just gotta know. How long has this been going on? You've been creeping around on me while you're calling me baby. How long has this been going on? You've been acting so shady. I've been feeling it lately, baby. Going on, been creeping around on me. How long has it been going on, baby? You gotta go tell me now. Acting so shady. I've been feeling it lately, baby. Ja, Charlie Puth, Jenjem. Dit is al even van Noorderwind live, het muzikale dwarsplan van Friesland. We hebben dus een redelijke mate van medegiet oers gekregen. Hadden ze dan geen lichten uit en geen lichten oor. Gaan we Chris Bem nog even in het versier houden. En hoop ik maar dat het Tuzek zal leuk hoe komt dat het hier is. Die andere wordt een beetje verder. Nou nee, wie is dat de poeiezoeker? Waar is die? Oh, die let daarbij, Martijn. Ja, ga maar even heen. Ja, daar. Goed, kan ik even met Bette Sipma praten? En Bette Sipma is weer kroegbaas. Hoe zit het eigenlijk? Nou, hij is nog steeds kroegbaas, maar hij is voor het laatst kroegbaas. Stop ze mee. Ja, klopt, ja. 4 weer, prudde willen gewoon, prudde dingen beleefd, prudde leuke dingen die In. Zo rustig van je. Ja, precies. Even voor de mensen duidelijk te maken. Waarom stoppen ze ermee? Nou, het is gewoon heel moeilijk te combineren. Met jongen, ik ben weekend een heel prut voor het, mijn vriendin zit achter de bar. Die had ik een prut druk in mijn oren, dingen had ik een eigen bedrogen. En dan valt het op eigenlijk net meer te combineren. Gewoon te volle van goeie. Ja, als je zondag in de week aan het werk bent, dan opleid, dan houdt het wel een keer op natuurlijk. Ja, je bent jong en flexibel, maar daar ben ik grenzen, hè? Ja, zo is het. En je moet ik vooruit zien, een mooi tiert gewoon en waar weet, wie ben wel horeca mensen, maar het zit er wel in, dus waar weet wel hoor. Hebben we de ervaring van 4 weer, hebben we mooi mee nou. Ja. En doe best lekker op een paard met een jongerij, dat zei ze zelf al. Nou, dat kost ook al genoeg in de horeca natuurlijk. Wat weer 2000 zondje voor jou qua muziek?
Nou, ik ga eigenlijk nog nooit zo'n druk hier gewoon. Ik zie hoor hier het zien hier. En ik had dit hier meer dan 100 keer voortgewerkt. En een hele grote ding wat hier. En Zoals? ja, mega piratenfestijn. Ja, dat is een leuke ding voor u. Dus die misschien weet ik het, een 8 of 9.000 man. Dat is gigantisch. Dat is heel groot. Ja. En als systeemmeester tussen zo'n programma is natuurlijk prachtig. En nou, zo probeert dat verder uit te breiden. En nou, alle keer een singeltje maatje, maar ik hopen dat er een keer een goeie niet intussen zit. Dat zei van, nou, die klap een keer door heel Nederland heen. Maar Ja, maar is een beetje gelok met haar. Hè? ja, absoluut. En, Goeie moment, goede plek absoluut, ja, absoluut. en het goede liedje. En het goede liedje, ja, dat valt net aan, want ik ben heel prettig zit in dezelfde vier, hè. Dus dan, Concurrentie is moorden wat dat betreft. Maar er is een goede zanger en daarom hebben we die ook weer uitnodigen. Ik heb 2 nummers dan. Welke wordt in de eerste? mijn eerste, mijn vorige singeltje, want toen ik jou zag. Zullen we even live doen? Zullen we dan? Het is hartstikke 2018 toch? Feestje nog even met Bette Sippa! Toen ik jou voor het eerst in je ogen keek, veranderde mijn leven. Ik was totaal van streek. Ik had de moed al bijna opgegeven. Maar dit is wel het mooiste in mijn leven. Want toen ik jou zag, ging er een wereld voor mij open. Waarop ik zo lang heb gewacht. Want toen ik jou zag, kon ik alleen maar hopen dat jij de vrouw was waaraan ik altijd had gedacht. Ik wist niet dat een mens zo verliefd kon zijn. We waren heel vaak samen, oh het was zo fijn. Je naam stond op de muur in alle kleuren. Ik wist niet dat dit ooit nog zou gebeuren. Want toen ik jou zag, ging er een wereld voor mij open. Een wereld waarop ik zo lang heb gewacht. Want toen ik jou zag, kon ik alleen maar hopen dat jij de vrouw was waaraan ik altijd had gedacht. Want toen ik jou zag, ging er een wereld voor mij open. Een wereld waarop ik zo lang heb gewacht. Want toen ik jou zag, kon ik alleen maar hopen dat jij de vrouw was waaraan ik altijd had gedacht. Dat jij de vrouw was waaraan ik altijd had gedacht. Applaus voor Bette Sipma. Zijn kroeg sluit maar net zijn carrière gelukkig net. Dat is het mooi maar terug. Dus wat voor Janne moet dat worden, jong? Nou, er komen een heel veel collega-artiesten die in hetzelfde wereldje zitten als mij. En nou, die gaan jongen. En nou, het zijn wel ik skat volle bakken. En heel veel gezellige mensen die misschien met de Jippening ook best 4 wielen die nou weer en weer omkomen. Of ja, iets in die trend. Mensen er nog heen willen, wij met z'n wijze in zijn De Groningenstraat noemen Sandje. Maar wij zijn op die denk ik. Want, dat wordt volle bak, jong. ja, dat wordt prachtig mooi. Het laatste drink maar weer op meidje. En de laatste hapjes, de vriezer en leeg meidje. En nou, zijn Jannes zal het worden. Ze is net mis, jongen. Er is wel een man, bar, eigen kroegje wat. Bouwt in cliëntel, nou dat wat op natuurlijk. Ja, ik denk, ja, als je 4 wielen bent begonnen, dat is een beetje een impulsieve actie. Maar ik had wel altijd gedacht dat ik door alles doen om het wel een slagje te laten, zeg maar. Om het wel een, dat is niet nooit zeker is dat het niks worden is. En van tevoren natuurlijk hoor ik als net het makkelijkste beroep, denk ik. Nee, absoluut niet. Vooral als het zelf erin was. En, Komt er nijen in? we hadden geen bericht. Nog geen bericht. Dat jaren we dan wel. Goed jongen, 2018, dus in 2017 had ik een pro optreden. Op naar de 100 optredens, dat is fantastisch natuurlijk. 2018, nog drokker, nog mooier. De single en die hit natuurlijk. Ja, dat hopen we wel. Die ene hit. Ik denk dat we een 3 singeltjes maken ongeveer. En nou ja, wie zal het zien. Ik zit door hier jongens zien hier, dus we maken een mooi feestje op het 10. Jubileumfeestje. Het 10 november hebben we in de agenda een grote cirkel om. En ja, dat is een heel veel collega-artiesten. En je hebt al wel bij namen natuurlijk. Dus die komen al deel. En
Ja. Jou en op 10 geel, maar we hebben een pre-party hier doen. Ja, dat vind ik wel, ja. Door. Ja, nou jongen, dat is dit bij deze al vast. Goed jongen, 2018 wie blijven die volgen. Kies nog een nummer man. Welke? Ja, het is mijn nieuwe single. Het is wel een cover trouwens. Ik komt nog die zondag van een hele oude piratenband. Het is een versje van een voortak. En jij bent veel te vroeg. Ik ben heel blij jongen. Live naar de win. De Nijen van Bette Sipma. Jij bent veel te vroeg, zit nog maar net in de kroeg. Iedere keer als ik ga, komt ze mij achterna. Ook waar ieder me kent, zet ze mij in mijn hand. Sleurt me mee naar de deur en houdt niet op met haar gezeur. Ik ging 's avonds naar het café en ze wou weer eens niet met me mee. Ik dacht eindelijk heb ik geluk, maar toen ik binnenkwam zat zij al op de kruk. Jij bent veel te vroeg, zit nog maar net in de kroeg. Iedere keer als ik ga, komt ze mij achterna. Zet ze mij in mijn hand, sleurt me mee naar de deur en houdt niet op met haar gezeur. Laatst bleef ik thuis op de bank, zonder vrienden en zonder de drank. En dat was totaal geen succes, want al snel greep ik weer naar die fles. Jij bent veel te vroeg, zit nog maar net in de kroeg. Iedere keer als ik ga, komt ze mij achterna. Ook waar ieder me kent, zet ze mij in mijn hand. Sleurt me mee naar de deur en houdt niet op met haar gezeur. Jij bent veel te vroeg, zit nog maar net in de kroeg. Iedere keer als ik ga, komt ze mij achterna. Ook waar ieder me kent, zet ze mij in mijn hand. Sleurt me mee naar de deur en houdt niet op met haar gezeur. Jij bent veel te vroeg. Ja, Bette Sipma. Even leuk even, Bette, want ik ga even wat informatie over. Ja, applaus terecht, jongens. De Voortak is een dansorkest, een smartlappenband uit Oud-Gassel. En dat wien Kees, Fons, Henk en Kees Tak, mijn sjouwen. Ja, volgens mij wie een hele familie, de familie Tak, ja. Ja, precies, ja. Ja, het is onder in die piratenwereld is natuurlijk de allermatigste piratenband. Het is een heel grote hitwest in heel Nederland, denk ik, onder de piraten. Ja. Komt hij dan zelf op of is hij bij wie spreken in de kroeg dat zo'n nummer onverregeld is? Denk je van, hé, de mat ik wat mij? Nou, ik ben eigenlijk niet van eigen muziek, meidje. Alleen zo'n nummer, die kiest net beter meidje eigenlijk. Het origineel is gewoon goed en daar mag ze eigenlijk nooit omkomen. Maar het is natuurlijk voor een feestje, anders daar in een café zitten. Iedereen is wel herkenbaar. Dus pakt het voorop, hè? Ja, dus het is eigenlijk net maken om beter te meidje, maar het is maken om meer feest erin te krijgen. Oh, dat slaagt wel, hè? Ja, meestal wel, ja. Die gaat wel goed. Ik is mijn jongen eruit, dacht ik. Ja, dat wil je nemen. Hartstikke mooi. Helemaal bierke. Goed zo. Komst wat hoe waarom, hè? Beloofd. Ja, weer beloofd. Wie komen we weer om? Op plan met goed auto nemen, want dan in de kroeg dicht natuurlijk. Nou, we gaan nog wel even naar mijn versploegje. Even zitten. Even zitten. Een hakbaltje. Een beetje branden en van alles wat. Ja. Leuk dat je er wist. Bette Sipma. Dankjewel. Fijne hierwisseling. Ja. En de nieuwe single is te downloaden natuurlijk op de bekende plakken. Bette Sipma, we jaren mij sinds 10-jarige jubileum absoluut meer van hem. Als is terug onder oren, jawel, met Ian Bruce en de Tommies. Maar eerst wat WhatsApp. Universal Select is net zo spannend. Het is een complete zorgverzekering. Al voor €100 in de maand. Hey, oma, hoor je dat?
Daar hou je de centjes mee over. Centjes voor in jouw spaarpot zeker. Univé Zorg Select. Sluit nu op univé.nl of in een van uw winkels in Friesland. Univé, daar plukken jou de vruchten van. Witgoedspecialist denkt aan u, ook tijdens de speciale feestdagen. Waar u terecht kunt om te profiteren van onze kennis en service. En kunt meedoen aan onze winterwinactie. Maak kans op een van de ruim 50 prijzen. Kijk op witgoedspecialist.nl of ga naar de winkel bij u in de buurt. Witgoedspecialist. Witgoedspecialist, altijd zeker van je zaak. Wim van autobedrijf Roto BV is liever druk met auto's dan met energiezaken. Dit is de APK, moet ook naar binnen. Die staat nu binnen. Mocht ook nog wel eventjes knallen. Daarom doet Essent een energiefitscan voor hem. Nou, dat is super. Autobedrijf in topvorm, powered by Essent. Ook tijd en geld besparen? Ga naar essent.nl/zakelijk. Natuurlijk kunt u bij Regiobank uw geldzaken online regelen. Daarnaast staan onze zelfstandige adviseurs voor u klaar als u persoonlijk advies wilt. Gewoon op kantoor. En dat doen ze goed, want volgens de Consumentenbond geven onze klanten Regiobank een 9. Daarmee zijn we uitgeroepen tot de beste bank van Nederland. Kijk op regiobank.nl of ga langs bij uw zelfstandig adviseur in de buurt. Regiobank, wij zijn uw bank. Nu bij Aldi, weekactie voor oud en nieuw. Bijvoorbeeld Bekkers XL Partymix met diverse snacks, 48 stuks voor €2,99. Wie wil dat nou niet? Lekker voor de hele familie. En 4 roomboter appelflappen voor €1,99. Dat wil toch iedereen? Altijd voordeel. Voor iedereen. Weekactie bij Aldi. Tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi. Open een Plus betaalrekening bij Regiobank en krijg €50 cadeau. Kijk voor de voorwaarden op regiobank.nl of ga langs bij uw zelfstandig adviseur in de buurt. Sla je slag, want de opruiming bij Trekpleister is begonnen. Nu 50% extra kassakorting op speelgoed, woondecoratie en kleding met een roze sticker. En wekelijks nieuw aanbod. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou. Deal gesloten? Stuur een betaalverzoek en laat de koper direct met Ideal betalen via Marktplaats. Snel, gemakkelijk en veiliger. Ga ervoor. Het begint op Marktplaats. Omroep Friesland. Dol Simone, hè? Oorstemt op Dij. Aas is verder met Noorderwind live. Maar nou eerst het nieuws bij Simone Scheffer. Heel goed, Willem. Simone. Bij een slim ongeluk, Jedder van de Moon in Jestermar, is een vrouw om het leven gekomen. Het slachtoffer roen in de Else Marsens Bijmaastritten en waard onrieden troch een vrachtwagen. De helpdiensten rieden maar machtig uit, waaronder ik een traumahelikopter. De vrouw is op het plak van het ongeluk verstoorn. Hoe het gebeuren kon is nog onduidelijk. De stritten had afsletten west voor onderzoek. Het hinnenbedrijf van Jan Willem van Koot en Anna Bron in Drachtster Compagnieën water Aroene Simmer zwier troffen troch het fipronil-drama. Maar na 5 maanden is het bedrijf fipronil vrij. En dat betekent dat er ik weer aaien verkocht worden. Boerinne Anna Bron krijgt er een fleurig zin van. Ja, ik leid je nou... ik leid je direct voor je, maar ja, ik ben ook wel heel blij, ja. De fipronil-affaire had het bedrijf zo'n 5 ton kosten. De piekenboer moet nou beziekje om die verliespost weer waarom te verzinnen. Inbrekkers had vannacht op 2 plakken in Muldaam bezocht haar een slag te slaan. Een bewoner van de Moenewij kwam om 11:04 van eer te staan met een inbrekker die doe voortendaallijks uitnaaide. In de PKN-cirkel onder Schotelandse Wei slagen de inbraak wol, de inbraak waard van de Moon Dutsen. Het is nog net duidelijk wat er correct stellen is. De politie vreeg het tjoegen haar te melden en roept de mensen met bewakingscamera's in de buurt op om beelden terug te sturen. Ze hier met culturele haatstijd 2018 graag uitpakken willen met het wereldkampioenschap Friesk Damjen. Maar de organisatie krijgt de begrutting net roen. Van de €120.000 die het nodig is, had de organisatie nog maar €60.000 binnen. Benammen Grutte Foensen lieten het neffens Matten Walinga afwitten. Die had geen geld voor liedskalige, Friestalige evenementen. Walinga is teleurgesteld. We hebben al heel betiet hier wij onze PL-slijn in 2018. Om te zeggen van we hebben een mooi toernooi in Frensje en dat bouwen we uit. En 2018 nog een wereldkampioenschap, dan wordt het culturele haatstijd. Dan denk je van nou kan het omgaan, we kunnen wat moois deel zetten. En dan is juist dat er gewoon uiteindelijk geen financieel draagvlak voor zo'n groot evenement is.
In de rest van de middag komt er meer bewolking. Rijn en wierte sneeuwt is zo'n 3 graden boven nul. De zuideerste wind is vrij krachtig. Joen, wierte sneeuw en Rijn. Er is kans op frost onder groen, dus denk erom als je de dik op gaat. Morgen bewolking en Rijn. In de rest van de middag wordt het dan droger. Het is dan een stuk warmer, 9 graden. Het is nacht, Rijn. En we waarom? Dadelijk naar de studio van, waar weet ik alweer? Oh ja, Willem de Vries. De vakantievoorbereiding. Reviews uitpluizen. Je koffer klaarzetten. Wat was nou die code? En je vrienden polsen met hashtag durf te vragen. Hoe je je ook voorbereidt op je vakantie of waar je ook naartoe gaat, download de reisapp van Buitenlandse Zaken. In deze app vind je nuttige informatie over je bestemming. Bijvoorbeeld welke regels lokaal gelden of waar je op moet letten. Zodat je veilig en onbezorgd vakantie kunt vieren. Jouw reisvoorbereiding begint met het downloaden van de reisapp van Buitenlandse Zaken. 6 januari komt André van Rezuut in een van de mooiste muziekcellen van Nederland. AVAS Live Amsterdam. Een onvervalste Frieske Joen met onder oren De Kast, Elske de Wal, Gurbe Douwstra, Pieter Wilkes en Vanzelfs Vangrail. Mijn oor zwaar je weer voor een biereninvasie naar Amsterdam oer de Afsluitdijk. Dit meest net missen. De Frieske Joen. 6 januari AVAS Live Amsterdam. Kaarten binnen te krijgen bij Ticketmaster. Denk je aan een Renault Clio hatchback? Maak er dan maar een Clio Estate van. Tijdens Salon de Promotion maakt Renault groter denken mogelijk. Want tot en met 7 januari profiteer je van de beslisbonus tot wel €3000 op alle modellen. Bekijk jouw beslisbonus op Renault.nl. Liever rijden voor een vast bedrag per maand? Profiteer nu van een extra scherp Renault Private Lease tarief vanaf €169 per maand. Op basis van 60 maanden en 10.000 kilometer per jaar. Bekijk alle actievoorwaarden op Renault.nl. Bij Aldi is het feest voor iedereen. Van ontbijt tot brunch en van borrel tot uitgebreid diner. Aldi heeft alles in huis voor de feestdagen. Zoals een uitgebreide gourmetschotel met 1 ster beter leven. 750 gram voor maar €4,79. En fantastisch vuurwerk. Bijvoorbeeld Knetterking. 24 fluitbuizen voor €6,99. Altijd voordeel voor iedereen. Natuurlijk Aldi. Heb je al een Renault? Doe dan nu de wintercheck voor slechts €14,95. Of gratis voor My Renault Plus leden. Kijk voor de actievoorwaarden op Renault.nl. Hey, schiet nou op. Het is vandaag de laatste dag van het Vrijbuiten Camping en Autofestival. Met workshops, demonstraties en veel te doen voor de kinderen. Kijk even op vrijbuiten.nl. Wij zijn de motor achter hulpverleners. Want Miva helpt hulpverleners overal ter wereld. Met auto's, motoren en ambulances om mensen in nood te bereiken. Kijk op miva.nl hoe wij helpen. En start met geven voor vervoer. Kom deze kerstvakantie naar IKEA. En ontdek heel veel nieuwe producten. Maak je dagje uit compleet en kom met het hele gezin. Want kinderen van IKEA Family-leden eten gratis. De actie loopt tot en met zondag 7 januari. Kijk voor meer informatie op ikea.nl. Aandacht maakt alles mooier. IKEA. Kijk op miva.nl hoe wij helpen. En start met geven voor vervoer. En wij gaan lekker terug met het muzikale dwarsplein van Friesland. Dat wij in Tusken al met olieballen onder de gang was binnen. Jan, du hast daar een... dat is voor smaakt het wat? Wist wat het mopper in? Wat zou het, Willem? Oh, sorry. Verkeerde. Maar best wat lekker, de olieballen? Ja, dat is zoeker gebruikt. Er is geen zoeker. Kies toen even zoeken regelen? Nee. Ik met een programma doen. Ik in huis. Is het een huis? Nee, geen zoeker. Nee, ja, je hebt hem op. Okay. Goed, Noorden weer live. De laatste van 2017. Mijn oliebal. Straks nog veel meer muzikale optredens en Pink. We are searchlights we can see in the dark. We are rockets pointed up at the stars. We are billions of beautiful hearts. And you sold us down the river too far. What about us? What about all the times you said you had the answers? What about us? What about all the broken happy ever after?
be sold. We are children that need to be loved. We were willing, we came when you called. But man, you fooled us. Enough is enough. Oh, what about us? What about all the times you said you had the answer? What about us? What about all the broken happy ever after? Oh, what about us? What about all the plans that ended in disaster? Oh, what about love? What about trust? What about us? Sticks and stones, they may break these bones, but then I'll be ready. Are you ready? It's the start of us waking up. Come on, are you ready? I'll be ready. I don't want control, I want to let go. Are you ready? I'll be ready. 'Cause now it's time to let them know. You're ready. What about us? What about all the times you said you had the answer? So what about us? What about all the broken happy ever after? What about us? What about all the plans that ended in disaster? What about love? What about trust? What about us? What about us? What about us? What about us? Pink en What About Us. Brengt dus weer bij Ian Bruce en de Tommies. Ze ben je goed bij een song. Ian, you're gonna play tonight. Is that with more musicians and bigger band now? And this? Yeah, we've got a whole team of... Oh! God. Is that your phone? It's not my phone, no, but it might be for me. Hey! Let maar een minuut, Gil. Kom goed, Jan. Telefoon in je luid Kees de Groot het bellen. Ja. En Willem Woordpik, zag ik daar. Oké, dat ben ik. Hij die bellen? Oh, nou, zo maar. Goed. Upstaged by a phone. It's terrible. I was hoping to be famous by next week, but oh. But how do you gonna play tonight? Yeah, well, we've got... how many have we got in the band? 12, 13 people? Huge, isn't it? Yeah, it's big. Yeah, and it's fun. It's just fun. Yeah. We just have some good fun. We'll do some things for Scottish New Year style thing. Get drunk. I don't drink myself. No. But, no Scotch whiskey. No. Is there a typical way of celebrating the New Year in Scotland? Yeah, of course, drinking, but we drink too. Well, we call it Hogmanay. You know, is it Sylvester here or is it no? In Germany, it's Sylvester, and I don't know what's it called here. Just New Year's Eve. Hogmanay. I don't know what it means, but Hogmanay. But we just celebrate it. We just have a nice time going around neighbours' houses and having a good time. But I live in a small village, which I don't know properly yet, so I don't know the neighbours properly, so I don't know if I can knock their doors or not. So. That's a good introduction, isn't it? Yeah, Hi, I'm your new neighbour, and I'm going to drink all the whiskey here. Yeah, if you have a bottle of whiskey, you can get in. What kind of songs are you going to play? You did already one here in the show, but what can the people expect tonight? Well, we do a war show. What did we call it? That's more serious, isn't it? Yeah, that's a bit serious. We've got some of those serious things, or the fun part of the serious stuff, and we've got just one or two things that we've chosen that we like. So it's just to try and get the audience all singing and having a nice time, and hopefully giving us loads and loads and loads of money. Yeah. Get rich? Happen? Oh, absolutely, it's going to happen. Yeah. I was promised that. What's the song you're going to play now? This one is Where Do You Lie, My Feather? And I think it's not really me that's going to be singing this one, but it's Nina and Anne-Marie going to be singing this one. Yeah. So
Curious. Yeah. Ian Bruce and the Tommies. Live in Orvin. Yeah, first note. Why do you lie, my father? Why do you lie, my son? Why do you lie, my ain't true love? When will the truth be won? Your friends, they came to protect us. Your friends, they bade us fight. Her friends left us standing there naked, with no place left to hide. Why do you lie, my father? Why do you lie, my son? Why do you lie, my ain't true love? When will the truth be won? Our neighbors, they came with 100 years hate. Our neighbors, they came with guns. Our neighbors, they came for our manfolk. They slew them, everyone. Why do you lie, my father? Why do you lie, my son? Why do you lie, my ain't true love? When will the truth be won? I sorted your grave with my mother. I sorted your grave in vain. I sought the bare bones, all the truth and the men. Father, what are you laying? Why do you lie, my father? Why do you lie, my son? Why do you lie, my ain't true love? When will the truth be won? I cried out your name till the fall winds. I cried out your name till the dawn. I cried in the arms of your sister dear. Why do you lie, my son? Why do you lie, my father? Why do you lie, my son? Why do you lie, my ain't true love? When will the truth be won? I had dreamed all your breath upon me. I had dreamed all your yellow hair. I had dreamed all the sounds of your dying love. Why do you lie, my dear? Why do you lie, my father? Why do you lie, my son? Why do you lie, my ain't true love? When will the truth be won? Why do you lie, my father? Why do you lie, my son? Why do you lie, my ain't true love? When will the truth be won? Jongens, dit is Lewinsky om correct te wezen. Celtic New Year onder andere met Ian Bruce. En prachtig mooie zangeressen erbij. Muzikanten, Dave Tierney. Scottish New Year, maar doe best wat meer Brits, hè? Ik ben Engels van origine? Een Engelsman uit Newcastle, maar dat is vlakbij Schotland. Hè? Wat hebben jullie nou weer andere gewoontes vanuit Engeland en oud en nieuw? Of is het eigenlijk wel een beetje hetzelfde allemaal? Nou, wij drinken iets minder. Iets minder? Iets minder. En nou, wij hebben ongeveer hetzelfde gewoontes. Zeker Noord-Engeland heeft dezelfde gewoontes als Schotland. Ja, precies. Ja, ze zeggen dat... ja, ik kom uit Newcastle. En ze zeggen de mensen in Schotland, dat zijn gewoon mensen uit Newcastle oorspronkelijk. Maar ze hebben nu geen hersenen meer. Nee. Oh, op die manier, ja. Nou ja, en je zit in een vriezen bij me. Gewoon gezellig zitten. Ja, en een product drinken of net? Berenburg of net? Nou, nee, dan maar Wincy. Ja, hè? Geen Berenburg. Ik zie die Engels en daar kunnen we net niet zien op, hè? Nee, echt, nee, zeker niet. Helemaal net zien die Scotten, hè?
dat niveau hebben we nooit. Wat jong wordt het mooi aan, hè? Celtic New Year, sfeervol, hè? Je liet het nou al even jaren. Dit wordt de hele Jannes, hè? Ja, wordt hartstikke leuk. Ja, we hadden zin in. Kijk, je hebt toch straks nog een nummer? Ja, dus we zijn nog net helemaal klaar met Ian Bruce en de Tommies. Maar we gaan eerst naar Loreen en Euphoria. Why can't this moment last forever? Tonight eternity's an open door. No, I've never stopped doing the things you do. Don't go. And every breath I take, I'm breathing. Forever till the end of time. From now on, only you and I. We're going up, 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 up. Euphoria. You never lost a piece of us. A beating love within my heart. We're going up, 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 up. We are here, we're all alone in our universe. We are free, where everything's allowed and love comes first. Forever and ever together, we sail into infinity. We're higher and higher and higher, we're reaching for divinity. Euphoria, forever till the end of time. From now on, only you and I. We're going up, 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 up. Euphoria, you never lost a piece of us. A beating love within my heart. We're going up, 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 up. Forever, we're sailing to infinity. We're higher, we're reaching for divinity. We're going up, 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 up. Euphoria, you never lost a piece of us. A beating love within my heart. We're going up, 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 up. Loreen en Euphoria. Brengt u voor de laatste keer helaas alweer bij Ian Bruce en de Tommies. Jong dus in Snits. Begint om een uur of 8. Een Celtic New Year met een fantastische party met tal van muzikanten, zangers erbij. Nou ja, daar hoek verder ik net de volle meer uit te zitten. Dat wordt gewoon hartstikke gezellig. Ian, and you're gonna play one more song. Yeah. It's gonna be a special one and a total new one for you. New for me, yeah. It's a Dougie MacLean song, which I used to sing many years ago in the pubs and things like that when I used to sing in pubs and things. But we're doing it tonight. Or today. It's not tonight. Today. And we've got a Frisian bit at the end as well. So that can I just show you? Ja. Kom ja. Hij pakt er even een briefje bij. Friesland, oh Friesland, ik lang. Ja. Do you know this? Yeah, he's very, very nice. Right, so I'm going to try it, but I'm not going to try it on my own. I'll wait till Friesland, oh Friesland, clan yin, I die. Is that all right? Yeah, it's okay. It's very okay. Ian Bruce and the Tommies live in Otterween. I don't know if you can see the changes that have come over me in these last few days. I've been afraid I might drift away. I've been telling old stories, singing songs that make me think about where I came from. That's the reason why I seem so far away today. Let me tell you that I love you, that I think about you all the time.
Caledonia, you're calling me. Now I'm going home. And if I should become a stranger, no, it would make me more than sad. 'Cause Caledonia's been everything I've ever had. Well, I have moved and I've kept on moving. Proved the points that I needed proving. I've lost some friends that I needed losing. Found others on the way. And I've kissed the girls and I've left them crying. Stolen dreams, now there's no denying that I've traveled hard sometimes with conscience blind. Somewhere in the wind. Let me tell you that I love you, and that I think about you all the time. Caledonia, you're calling me. Now I'm going home. And if I should become a stranger, you know that it would make me more than sad. 'Cause Caledonia's been everything I've ever had. I'm sitting here before the fire, the empty room, the forest choir. The flames have cooled, not get any higher. They wither now, they're gone. So I'm steady thinking my way is clear, And I know what I will do tomorrow. When the hands are shaking, the kisses flow. Now I will disappear. let me tell you that I love you, that I think about you all the time. Caledonia, you're calling me. Now I'm going home. And if I should become a stranger, you know it would make me more than sad. 'Cause Caledonia's been everything I've ever had. Ik zil die sissen dat ik drugs ben. En mijn deze steen heel dicht bij rij. Friesland, oh, door op mij. Ja, ik kom naar een hoes. En zo ik ooit een vreemde worden. En die groenveld net meer als van mij. Friesland, oh Friesland, lang je naar dij. Friesland, oh Friesland, lang je naar dij. Wow. Piekenvel, goosebumps. Thank you very much. You're welcome. Thanks a lot. Your Frisian is great. It's perfect. Oh, thank you. Thank you very much. Have a lots of fun tonight in Sneek. We will. Thank you very much. See you next time. Meeske, dank u wel. Echt achter het groen koor. Kijk, dank u wel. Dave Tierney bij de dames. Jong, Lewinsky dus, Snits. De eaterij is al uitverkocht, maar daarna is de kroeg gewoon hier. Bezoek maar even zeggen wel van een Celtic New Year. Net stenen, maar erheen. Hi, ik ben Bart. En ik ben geen BN'er, maar een TN'er. Een typische Nederlander. En dus ben ik, net als heel veel typische Nederlanders, dol op extra's. Zoals bij de supermarkt? Ja. Musicalmunten, hangende tuintjes, pizzapunten. Precies, stem van SNS. Krijg je bij ons ook? Wat, pizzapunten? Nee, rente op je betaalrekening tot €5000, een aankoopverzekering, tweede pas zonder extra kosten. Kijk, dat is een bank die het snapt. Bekijk alle extra's en de voorwaarden van SNS betalen op snsbank.nl. Heel normaal, SNS. Hey, wist jij dat je deze zaterdag bij Lotto ook kans maakt op één van de 6 reizen naar het Noorderlicht in Lapland? Zo, nou een flink lappen voor Lotto. Klopt, want ze geven ook nog eens €1000 zakgeld mee. Deze zaterdag is het superzaterdag bij Lotto. En kun je extra prijzen winnen. Ga naar de winkel of lotto.nl en speel mee. Laat je lot niet liggen. Lotto, spel van Nederlandse Loterij. Speel bewust 18+. Denk je aan een Renault Clio hatchback? Maak er dan maar een Clio Estate van. Tijdens Salon de Promotion maakt Renault groter denken mogelijk. Want tot en met 7 januari profiteer je van de beslisbonus tot wel €3000 op alle modellen. Bekijk jouw beslisbonus op Renault.nl. Liever rijden voor een vast bedrag per maand? Profiteer nu van een extra scherp Renault Private Lease tarief vanaf €169 per maand. Op basis van 60 maanden en 10.000 kilometer per jaar. Bekijk alle actievoorwaarden op Renault.nl. Stelt u zich eens voor dat uw lichaam zo ontspannen aanvoelt dat het lijkt alsof u zweeft. Tempoormatrassen passen zich helemaal aan uw lichaam aan. Wilt u ook ontspannen slapen? Wegens onze collectiewissel profiteert u nu bij Tempoor van maar liefst 50% korting op het tweede artikel. Ga voor uw dichtstbijzijnde winkel naar tempoor.com.
Heb je al een Renault? Doe dan nu de wintercheck voor slechts €14,95. Of gratis voor My Renault Plus leden. Kijk voor de actievoorwaarden op Renault.nl. Nu bij Plus voor de feestdagen. Coca-Cola, Fanta of Finley. Alle literflessen per fles 99 cent. Ook op Plus.nl. Universal Select is net zo spannend. Het is een complete zorgverzekering. Al voor €100,95 in de maand. Hey, oma, hoor je dat? Daar hou je de centjes mee over. Centjes voor in jouw spaarpot zeker? Universal Select. Sluit nu op unive.nl of in een van uw winkels in Friesland. Unive, daar plukken jodevruchten van. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Jan van der Putten met het NOS-journaal. In Egypte zijn bij een aanval op een Koptische kerk zeker 10 mensen om het leven gekomen. Onder hen zijn 2 politieagenten. De aanval was in de stad Helwan, iets ten zuiden van Caïro. 2 gewapende mannen op een motor openden het vuur op de kerk. Een van de 2 werd door de politie doodgeschoten. Koptische christenen in Egypte zijn vaker het doelwit van aanslagen. Die worden gepleegd door moslim-extremisten. Frank Giltay, de oud-voorzitter van de Centrale Ondernemingsraad van de politie, moet voor de rechter komen. Het Openbaar Ministerie verdenkt hem van fraude. Ook zijn vrouw en een bevriende ondernemer uit Almere worden vervolgd. Giltay stond al op non-actief. Gisteren werd hij door de politie ontslagen wegens verkwisting van politiegeld aan dure feesten. China ontkent dat het in het geheim olie levert aan Noord-Korea. Volgens Buitenlandse Zaken in Peking houdt China zich strikt aan de sancties die in september werden ingesteld door de VN-veiligheidsraad. Onlangs doken satellietbeelden op waarop te zien zou zijn dat Chinese schepen op volle zee olie overpompen naar schepen van Noord-Korea. Gisteren twitterde president Trump dat de Chinezen op heterdaad waren betrapt. Zuid-Korea heeft een schip uit Hongkong aan de ketting gelegd dat 600 ton olie aan Noord-Korea zou hebben geleverd. De Chinese bemanning zit vast. Een oud-SS'er met de bijnaam de boekhouder van Auschwitz moet ondanks zijn hoge leeftijd de gevangenis in. Dat heeft het Duitse constitutionele hof bepaald. De man, Oskar Gröning, is nu 96. In 2015 werd hij veroordeeld tot 4 jaar cel voor medeplichtigheid aan de moord op 300.000 Joden in Auschwitz. Vanwege zijn slechte gezondheid ging hij in hoger beroep, maar de hoogste Duitse rechter heeft dat nu afgewezen. Het weer, regen en landinwaarts natte sneeuw. Ten noorden van de lijn Amsterdam-Nijmegen kan het eventjes wit en glad worden en het is een graad of 2. In het weekeinde is het 10 tot 12 graden met regen en veel wind. Dit was het NOS Journaal. Als is het tweede woorden van Noorderwind live met Eddie en de Fandoms. Ja, dat wordt hartstikke leuk. En Linde Nijland is de gast. Een van de mooiste stemmen van Friesland. Graag dadelijks. Alles wat er gebeurt in het mooie Friesland. Friesland Post is elke maand verrassend. Lees hem, koop hem. Want zoveel opmerkelijke foto's en verhalen, dat mag je niet missen. Met in deze editie Dongeradeel in beeld. En binnen de economische rubriek een interview met Sjoerd Galema, voorzitter VNO-NCW, over Leeuwarden als culturele hoofdstad. En we gaan naast alle andere mooie verhalen op zoek naar de kuifeend in natuurgebied De Veenhoop. Frieslandpost.nl, magazine voor iedereen die van Friesland houdt. Nu overal te koop. Co is 62 en staat voor iedereen klaar. De verhuizing van zijn dochter, het voetbal van zijn kleinzoon. Er komt een dag dat Co er niet meer is. Daarom heeft hij alles geregeld voor zijn familie. Ook de Nierstichting krijgt een gift voor onderzoek. Hoe wilt u voortleven? Vraag het gratis magazine aan via nierstichting.nl/voortleven. Denk je aan een Renault Clio hatchback? Maak er dan maar een Clio Estate van. Tijdens Salon de Promotion maakt Renault groter denken mogelijk. Want tot en met 7 januari profiteer je van de beslisbonus tot wel €3.000 op alle modellen. Bekijk jouw beslisbonus op Renault.nl. Liever rijden voor een vast bedrag per maand? Profiteer nu van een extra scherp Renault Private Lease tarief vanaf €169 per maand. Op basis van 60 maanden en 10.000 kilometer per jaar. Bekijk alle actievoorwaarden op Renault.nl. Vermaak je nu nog beter bij Van Tilburg. Met hoge kortingen is de sale officieel begonnen. Kom naar onze winkel in Nistelrode of shop op vantilburgonline.nl.
Heb je al een Renault? Doe dan nu de wintercheck voor slechts €14,95. Of gratis voor My Renault Plus leden. Kijk voor de actievoorwaarden op Renault.nl. Go, go, go deals van T-Mobile. Natuurlijk ook bij Phonehouse. Bijvoorbeeld bij Walter van Phonehouse Wolvenga. Voor een winkel bij jou in de buurt? Kijk op phonehouse.nl. Ja, het is weer hebben bij WoonExpress. En dat betekent groot voordeel voor jou. Want je haalt de mooiste meubelen nu extra voordelig in huis. Zo krijg je deze week maar liefst 15% korting op alle banken. En 20% op karpetten. Als je daar niet hebberig van wordt, dus wees snel, want op is op. Wat je ook zoekt, WoonExpress heeft het. Het is weer vreemde midden, maar het weekend vader door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede oordeel van Noorderwien, het muzikale dwarsplein van Friesland. Dat er een lekkere chaos meid hier. Ze staan zo. Jon had het een beetje. Nee, we had net onder controle, Joert. Nou, ik wel. Ja, dat is mooi. Ja. Straks Eddie en de Fenders. Wordt hartstikke leuk, hè? Ja, absoluut. En pak nog een oliebaltje. Oh. Ja. Oh, oliebal. Ja. Ja. Okay. Dan kunnen wij even muziek draaien van Katy Perry. Do you ever feel like a plastic bag drifting through the wind, wanting to start again? Do you ever feel so paper thin, like a house of cards, one blow from caving in? Do you ever feel already buried deep, 6 feet under screens, but no one seems to hear a thing? Do you know that there's still a chance for you? 'Cause there's a spark in you. You just gotta ignite the light and let it shine. Just on the night, like the 4th of July. 'Cause baby, you're a firework. Come on, show 'em what you work. Make 'em go, as you shoot across the sky. Baby, you're a firework. Come on, let your colors burst.
Katy Perry draaien we en Fireworks. Nou ja, dat pas ik natuurlijk. Zijn mij het eeg op Oud en Nij. We beginnen de volgende actie. Een prachtig onklaard hier Nijst. En achter mij Eddie en The Phantoms. Ga je tussen een cd krijgen. Keeping the Sound Alive. En een mooie poster. Die we straks ook nog wel even doen spreken. Want Eddie, om daar maar even mee te beginnen. Je hebt haar 9 januari een lekker 60s feestje, hè? Klopt, ja. We hebben een nieuwjaarsconcert, zeg maar. Een borreltje, leuke noemers. Een borreltje, wat eterij en lekker. Ja. Gewoon gezellig. Wat je fantastisch is, jongens. Mijn complimenten. Hey, voor de mensen die de radio horen en dit net via internet of de televisie volgen. Je bent echt in het pak, hè? Is dit echt hier een 60-stijl? Dit is echt Shadows, Cliff Shadows stijl. Hè? Daar moeten we een beetje een harde. Zo, we liek je er net op. Nee. Maar we sound like them. Ja, precies. Ja. Dat is wel het belangrijkste. En doe haast toch even nog wat kleuker als de rest van de band. Hè? Om als de status van zanger een beetje uit te stralen. Nou, dat moest ik van hun. Oh, zo. Oh, dat skill. Ja. Hij is mooi hier, man. Prachtig. Ja? Nee, net zo. Oh. Nee, Octoroon Nighting. Nee. Het is bijna prachtig. Ja, Joop zei het al, maar wat dips maar over het algemeen wel positief. Nou, dat is dan mooi toch? Dan kunnen we in ieder geval mij een opgetogen blik naar 2018. Ja. Goed, dit is de laatste Noorderwind van 2017. Nee, ik ben er gewoon weer, maar u is naar hier receptie. Eerst maar even spelen toch? Oké. Welke game doen? Constantly. Oké, Eddie en The Phantoms. I'm walking in a dream. I think about you constantly. Just like an ever-flowing stream, your memory haunts me constantly. Shadows fall and I try to drive you from my mind, so you're no longer near to me. But my heart stays you there with me. Every sunset you share with me. The rain that patters through the trees reminds me of you constantly. Your name is whispered by the breeze, and lovebirds sing your song to me. Just as sure as the stars returning in the sky, your love will stay aflame in me. A flame that burns so bright, not even through the night, but constantly. Just as sure as each star keeps burning in the sky, your love will stay aflame in me. A flame that burns so bright, not even through the night, but constantly. Though we may be so apart, I would constantly stay in my Dank u wel. Eddie en The Phantoms. Prachtig mooie muziek. Waarom te jaren trouwens op de cd die ik nog altijd in de hand had. Keeping the Sound Alive. Hoe oud is die intussen? Dit is uitkomen in maart dit jaar. Dus hij is heel recent. En misschien is het mooi om te zeggen. Zat het jest? Zo klinken we niet echt ik. Okay. Dus we hebben er niks extra zo'n dingen. Nee. Hij is helemaal puur natuur. Puur natuur. Heel puur, ja. Prachtig man. Goed, Eddie en The Phantoms. Zo'n januari het naïersfeestje dus. Geen maar speling, nog hebben er al je orenbands bij? Nee, we hebben er nog een orenband bij uit Balzert, Driving Back. Okay. Ja, dat is echt een 60s band, dus die doet van alles en nog wat. Ja. En wij beperken beperken. wij doen Cliff and the Shadows. Ja. Uitsluitend. Uitsluitend, inderdaad. Goed, we komen straks weer bij hem. En net alleen de prachtige pakken, maar ook nog goede muzikanten hier in de studio. Dus in deze laatste aflevering van 2017 en Noorderwind live. Ze zegt Linde Nijland, Jerre. Die had ik een mooi verhaal natuurlijk. En een hele mooie stem. En goede muzikanten. Dus wat dat onbelangrijk bleef, lekker hingen. Maar eerst muziek van Maroon 5. Oh mama, don't play now, baby.
Say, hey now, baby. So let's get one thing straight now, baby. Tell me if you love me or not, love me or not, love me or not. Let the house on you, am I lucky or not, lucky or not, lucky or not? You gotta tell me if you love me or not, love me or not, love me or not. Been wishing for you, am I lucky or not, lucky or not, lucky or not? Games. Are we too grown to play around? Young enough to chase, but old enough to know better. Are we too grown to change? Are we too grown to mess around? Ooh, and I can't wait forever, baby. Both of us should know better. Ooh, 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 been wishing for you. Ooh, ooh. Try to do what lovers do. Ooh. Maroon 5. En we draaien het in deze aflevering van Noorderwind Live. Dat we bij een dame en een heer ook aan binnen Bert Ridderbos en Linda Nijland. Ik heb ze altijd graag te gast. Net Linda, heel aardige mensen, maar ook nog fantastische muzikant. En de vrouw met een hele mooie stem. Ja, ik zeg het nog maar weer eens. Ja, jij wordt er misschien flauw van, Linda, maar ik blijf het herhalen gewoon. Leuk als jij het zegt. Ja. Hoe is het met jou en met jullie? Nou, gaat goed. Ja, heel druk. December is een drukke maand met optredens. Ja. Jullie hebben wel eens van die winterconcerten gedaan. Doe je dat nog steeds of heb je inmiddels wat anders wat je doet? Ja, dit jaar ook. We mixen het wat. We doen van alles door elkaar heen. Ja, alles door elkaar. Ja. Je bent een vrouw van plannen en dingen doen. En dan ben je weer in het buitenland. En dit 2017. Even heel kort in vogelvlucht. Wat heb je gedaan? Wat heb je allemaal meegemaakt? Oh, we hebben aan een theaterproductie meegedaan. Een hele grote theaterproductie in Groningen. Van een Friese organisatie trouwens, Buog. We hebben een nieuwe cd gemaakt en uitgebracht net. Heel veel optredens gegeven. En we zijn ons nu aan het voorbereiden op volgend jaar. Dan gaan we weer in Engeland spelen. Ik ga mijn programma met liedjes van Sandy Denny weer nieuw leven inblazen, onder andere. En veel meer. Druk en nog eens druk. Over Engeland gesproken, dat worden festivals of ga je echt op jezelf de zaal in? Beide, folkclubs en zomerfestivals. Ja. Oh, mooi vooruitzichten. Je bent hier nu vanmiddag en daar ben ik heel blij mee. Welke ga je als eerste spelen? Een liedje van mijn vorige album en dat is Bye Bye Diddly Die. Live in Noorderwind. When the rolling thunder hit the cloudy sea, I was on the outside looking in. Didn't feel no water as the boat did sink. I was on the outside looking in. Bye bye diddly die, I don't know if
was cleaning off destruction on a pale background. Then I saw you standing at my window. I was dreaming of the mess that you and I had found. I was on the outside looking in. Bye bye diddly die, I don't know if it's wrong. When the boat goes rock, it's surely breaking. Bye bye diddly die, it's over in this song. When the boat does break, it's surely gone. When I thought I heard you laughing in another town, found that I was floating underwater. You were floating there beside me in a sea of time. I was on the outside looking in. Bye bye diddly die, I don't know if it's wrong. When the boat does rock, it's surely breaking. Bye bye diddly die, it's over in this song. When the boat does break, it's surely gone. Bye bye diddly die, I love you till I'm gone. When the boat does rock, it's surely breaking. Bye bye diddly die, it's over in this song. When the boat does break, it's surely gone. Bye bye diddly die, I love you till I'm gone. When the boat does rock, it's surely breaking. Bye bye diddly die, it's over in this song. When the boat does break, it's surely gone. Wauw, Linde Nijland. Straks dat ze nog volle meenummers hier trouwens together met Bert. Dus dat komt helemaal goed. Tot later. Tot straks. Want ik ga eerst even naar de bar. Vlien weekend hier we al even omdenken voor festival. Dat weer voor de 74ste keer. Er zit ook een hele mooie orenwedstrijd op vers. Versier een vers. En er zijn mensen die op de hand van een vers een kunstwerk maken gaan. Had ik vlien weekend al wat opnames van Shane Litten. Want dat hing het op dit tijd in het gebouw van het NDC. Maar de weekend ervoor weer de finale. Maar het festival zelf is eigenlijk voor jonge mensen om een mooi vers, zelfs kunnen of van een oor voor te dragen. En een van de winnaars die zit je bij mij bij de bar, Ariane. Ik hier nog een winnares uitnodigen, maar die mailde mij via mem. Die was het en die had griep. Dus helaas, Elbrich bij deze betterskip. De koester die net bijwezen, maar leuk dat je er bent. Welkom, Ariane. Ja, dankjewel. Is al eens vaker meedoen aan een festival? Ja, dit is de 5e keer wie dit dat ik meedoen op het festival. En hoe vaak had jij er in de prijzen weer? 2 keer. Vorig jaar heb ik woon bij de toppers. Ja, precies. Hoe is dat? Dan gaat het podium op en dan maakt zo'n vers, zo'n gedicht maar even gewoon even, nou ja, vallen of had je het uit de holle dingen? Nou ja, de moest dat uit de holle leren, ja. Nou ja, het weer best wel spannend, want degene die van mij wie, die wie er niet eens net. Oh. Dus toen moest ik niet eens optreden. Nou, ja, maar het ging gelukkig wel heel goed. Ja. Even de kaart voor het ding gedicht. Hoe doet dat? Doet dat mij nog een oor? Of krijgt hij een eigenlijk van die Noorslins? Dat ze bijvoorbeeld bij de Voice doggen van nou, ging dat versje met waan? Of mij het zelf weer uitkiezen? Nou, in de voorrondes dan krijg je een boekje en dan mag je dan een gedicht uitkiezen. Okay. En als het erop is naar de finale, dan mag je gewoon uit alle boekjes van Arone Jeren kiezen of dan mag je zelf een gedicht schrijven. Ja. En doet dit nog speciaal voor het festival of ben je echt toezeggingen die wel graag eens een gedicht leest? Ja, nou, ik lees ik ook graag eens een gedicht, ja. En dan Nederlands, Engels of alleen een Fries? Ja, Fries en Nederlands, ja. Okay. Daar had het om mij niet, maar we letten wel even wat beeldjes nog van versieren vers. Maar mensen kunnen ook kunstwerk bij een vers, meidje. Best er ook nog van om dat nog eens te doen of zei het nou dat voordragen is mij wel goed genoeg? Nou, dat voordragen is mij wel goed genoeg. Oké. Ja. Schreeuw zelf ook trouwens? Ja, ik schreeuw zelf wat gedichten, maar net in het Fries. Oké. Dat doet ze in het Nederlands? Ja.
Nou, voor mensen die er beeld bij internet of televisie kunnen we wat van die kunstwerken zien. Van alle leeftijden kwamen er binnen. We hier je vriendweek van versieren, vers ik nog hier van de winnaars. Ja, ik wil die toch even vragen, want er was natuurlijk dat gedicht daarvan lezen. Welke weer trouwens? Die Die van Mijntje Brouwer. Oké. En ja, heel mooi gedicht. Zo is die hier live voor u brengen kunnen? Nou, speciaal voor hem dan. Ja. Ariane, kindergang. Ja. Die Die. Skreun terug Mijntje Brouwer. Die Die. Do haast het lippen vast. Die tijd is stinkst nog net om. Leest een vreemde taal in al die kriemels op het plafond. Stiet er een boodschap vaaks dat ik net efter kom. Dat is uren, dagen, weken lang al heel geen woord meer zeist. Kist net meer praten, vreeg ik nog. Ik zit hier om me snuist. Ik zocht naar die hand, sa vertrouwd. Werd denkstoon, sa luist. Er doensje leven beelden van mij uit, die ik eerst net vetje kin. Ze wit je mij en hoe het je mij, als ik het paard kwijtrekken win. Ze pleeg je mij, leidt je mij ta, ont ik ze griepen kin. En als een flinser oer de blommelaan, komt mij in zin hoest wiest. Dat sto bered, maar al die leefde, naast mij vol in het levensdienst. Wauw. Ja, applaus. Te gek. De week nog wat rumoer op een gong, dus ik sloeg die aardig erheen, Ariane. Maar dank je wel. Wat een mooi gedicht. Gefeliciteerd nogmaals met die prijs. Tak hem hier weer of net? Nou, ik ben wel van plan van die bij mij. Ja, hè? Ja. Nou, dit gaat hartstikke goed. En nou, mocht zelf nog eens een gedicht schreeuwen, dan komt het maar eens weer door mij die ik voordragen. Zullen we het zo opraden? Ja, is goed. Oké. Dank je wel. Applaus, ja! Vind ik zo knap op deze leeftijd. Begin er maar even voor de steen. En draag maar even een gedicht voor. In dit geval nog een heel mooi gedicht. Straks verder dus met Noorderwien live. Jawel, Linde Nijland. En we gaan Eddie en de Phantom zeren. Maar eerst, plaatskippen. Universal Select is net zo spannend. Het is een complete zorgverzekering. Al voor €100,95 in de maand. Hey, oma, hoor je dat? Daar hou je de centjes mee over. Centjes voor in jouw spaarpot zeker? Universal Select. Sluit nu op unive.nl of in een van uw winkels in Friesland. Unive, daar plukken jou de vruchten van. Natuurlijk kunt u bij Regiobank uw geldzaken online regelen. Daarnaast staan onze zelfstandige adviseurs voor u klaar als u persoonlijk advies wilt. Gewoon op kantoor. En dat doen ze goed, want volgens de Consumentenbond geven onze klanten Regiobank een 9. Daarmee zijn we uitgeroepen tot de beste bank van Nederland. Kijk op regiobank.nl of ga langs bij uw zelfstandig adviseur in de buurt. Regiobank, wij zijn uw bank. Edwin van Timmerfabriek Kappert wil graag helemaal zelfvoorzienend zijn. De houtkrullen die verbranden we en dat komt weer terug als warmte in de fabriek. Essent voorziet hem daarom van duurzaam energieadvies. En dat bevalt hartstikke goed. Toekomstbestendig hout. Powered by Essent. Ook duurzamer ondernemen? Ga naar essent.nl/zakelijk. Open een Plus betaalrekening bij Regiobank en krijg €50 cadeau. Kijk voor de voorwaarden op regiobank.nl of ga langs bij uw zelfstandig adviseur in de buurt. Jouw mooiste momenten van 2017 print je bij Kruidvat. Maak nu je fotoboek en ontvang 25% korting. En een gratis juweel ter waarde van €75. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Het aftellen is begonnen. Voor misschien wel het spannendste moment van het jaar. De oudejaarstrekking van de Staatsloterij. Met kans op die gigantische hoofdprijs van 30 miljoen. Belastingvrij. Oudejaarsavond kan het gebeuren. Kijk op staatsloterij.nl. Zijn zondag de winkels gesloten? Dan heb je alleen morgen nog op een oudejaarslot te kopen. Een spel van Nederlandse Loterij. Speel bewust 18+. Nu bij Aldi, Weekend Highlights. Bijvoorbeeld 8 verse gevulde oliebollen in bakzak om zelf op te warmen voor €1,99. Wie wil dat nou niet? Lekker! En een meter vuurwerk met fonteinen, gombloemen en nog veel meer. 86 stuks voor €9,99. Dat wil toch iedereen? Cool! Altijd voordeel voor iedereen. Aldi Weekend Highlights van vrijdag tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi.
Als klap op de vuurpijl maak je ook dit jaar kans op één van de 250 minis. Koop dus snel een oudejaarslot. In de winkel of op staatsloterij.nl. Speel bewust 18+. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Oliebollen en de laatste uitzending van Noorderwind live gooit gewoon bij elkaar in een uitzending, maar straks nog een heel soort live optredens. Dat Azes, maar nou het nijs, mij Simone Scheffer. Goedemiddag. Het hinnenbedrijf van Jan Willem van Koot en Anna Bron in Drachtster Compagnie water Arune Simmer zwier troffen troch het fipronil-drama. Maar na 5 maanden leien is het bedrijf fipronil vrij en dat betekent dat er weer aaien verkocht worden. Boerinne Anna Bron krijgt er een fleurig zin van. Ja, ik leid je nou... ik leid een jaar direct voor je, maar ja, ik ben ook wel heel blij, ja. De fipronil-affaire had het bedrijf zo'n 5 ton kosten. De piekenboer moet nou bezieken om die verliespost weer waarom te vertjennen. Op de stienplaat in Makkum is aan het begin van de middag een 64-jarige Duitser slim verwoenen rekken. De man stroffelen doet hij uit zijn auto stapte en kwam ongelukkig op zijn achterholle te landen. De helpdiensten rukten maar machtig uit met 2 ambulances en een trauma-helikopter. Het slachtoffer is met de helikopter naar het ziekenhuis in Grains gebracht. Bij de provincie binnen 100 zandje bezwieren in het nieuwe gwozenbeleid. De bezwieren komen van boeren die bang binnen voor de financiële consequenties van het nieuwe beleid. Ze binnen bang dat ze minder skeervergoeding krijgen, wils de skeer veroorzaken terug gwozen op haar laan grutter wordt. Nevens Wierbenauta van Koudem, die het meer dan 60 boeren verzint wurgt, giet de provincie ervan uit dat er jaarlijks 200.000 gwozen afsketten worden. Maar de jagers zou aanjoen dat ze net meer dan 90.000 bisten zitten kunnen. De bezwieren worden op 30 januari behandeld door de Provinciale Bezwierencommissie. Om die tijd wil de provincie net reageren. En een 28-jarige draagster is veroordeeld tot een celstraf van 283 dagen. Daarvan binnen 200 onder betingst. De man pleegde een tal inbraken in benammen Squorkus in zijn wemplak. Hij hield benammen verzoen op fietsen en ark. In juli dit jaar waard hij trappieren, doet hij zonder lucht op een stel fietste. Bij de stellerijen wie hij altijd onder invloed van GHB. De straf die hij kregen had hij intussen al uitzitten. Het is wel aardig fris, aan 3 graden en er is kans op bewolking, rein en wierte sneeuw. De zuidoostenwind is vrij krachtig. Joen, ik wierte sneeuw en rein. Er is dan kans op frost onder groen. Dus denk erom, als je de dik op gaat, het kan glad wezen. Morgen bewolking en rein. In de rif van de middag wordt het dan droog. Het is dan zo'n 9 graden. En als nacht, dan weet je het maar vast, rein. Geniet van een feestelijk lekker oud en nieuw. Met rijkelijk gevulde oliebollen. 10 stuks voor maar €1,79. En verse appelflappen of appelbeignets. 4 stuks voor maar €1,99. Lidl, de hoogste kwaliteit voor de laagste prijs. Nieuw, go deals bij T-Mobile. Iedere week superscherpe prijzen voor de beste smartphones op het snelste mobiele netwerk van Nederland. Wat dacht je van de iPhone 8 met 5 gig en unlimited bellen in Nederland en de EU vanaf €49 per maand? Check alle deals en de voorwaarden op t-mobile.nl of ga naar jouw T-Mobile shop. Let op, de go deals duren nog maar 3 dagen. Let op, geld lenen kost geld. Heeft u dit jaar uw brillenvergoeding nog niet gebruikt? Kom dan nu naar Specsavers. Want bij ons krijgt u tot en met 31 december 2 brillen zonder bijbetaling. Kijk voor de voorwaarden op specsavers.nl en maak snel een afspraak. Wat een mooi prijsje! Nu bij Kruidvat alle L'Oréal Paris Make-up, gezichtsverzorging of reiniging. 1 + 1 gratis. Oh dames, we moeten rennen! Rennen naar... Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Kom deze kerstvakantie naar IKEA en ontdek heel veel nieuwe producten. Maak je dagje uit compleet en kom met het hele gezin. Want kinderen van IKEA Family-leden eten gratis. De actie loopt tot en met zondag 7 januari. Kijk voor meer informatie op ikea.nl. Aandacht maakt alles mooier. IKEA. Ziek je jou een uniek cadeau of een relatiegeschenk? Bartelen in Langwaard het een grote collectie van oude Friese landkaarten. Honderden dorpsgezichten, staatsgezichten en decoratieve printen. Voor een waardevol geschenk google je Bartelen Gallery in Langwaard.
Bij Aldi is het feest voor iedereen. Van ontbijt tot brunch en van borrel tot uitgebreid diner. Aldi heeft alles in huis voor de feestdagen. Zoals een uitgebreide gourmetschotel met 1 ster Beter Leven. 750 gram voor maar €4,79. En fantastisch vuurwerk. Bijvoorbeeld Knetterking. 24 fluitbuizen voor €6,99. Altijd voordeel voor iedereen. Natuurlijk Aldi. Dus, voor een waardevol geschenk, google je Butler Gallery in Langwaard. En we gaan lekker terug met Noorderwind live, dus de laatste van 2000 en zontje. Straks bij Eddie en de Phantoms, Linde Nijland. Wil van der Sloot kwam nog even binnen van de reunieconcerten. Daar gaan we eigenlijk nog even kwart met praten. En we gaan nog een oproep voor iedereen die het graag jongen mij en wol. Er komt een heel mooi project om. Maar daarnaast is verderop in de uitsturing. Eerst muziek van Coldplay. Fixing up a car, driving it again. Searching for the water, hoping for the rain. Up and up, up and up. Down upon the canvas, working in a meal. Waiting for a chance to pick an Irish field. Up and up, up and up. See a bird form a diamond in a rough. See a bird soaring high, but the flood is in your blood. It's in your blood. Underneath the storm, an umbrella is saying, sitting with the boys and takes away the pain. Up and up, up and up. Saying, we're gonna get it together right now. We're gonna get it together somehow. We're gonna get it together and fly. Lying in the gutter, aiming for the moon. Trying to empty out the ocean with a spoon. Up and up, up and up. You see the fire staring every seed. Angels in the marble waiting to be free. Just need love, just need love. When the going is rough, you say, we're gonna get it together right now. We're gonna get it together somehow.
Precies, en up and up. Brengt dus weer bij Eddie en de Phantoms. Stel even de band voor als worst, Eddie. Ja, natuurlijk. Zeker. Nou, en in de rechterhand Joop Bijlsma. Dat is een bandleider jij krijgt. Is dat zo? Ja, het is. Dat is voor mij net nieuw. Ja, de beste baas. Helemaal leuk dan. Ja, hoor, verdien ik vandaag voor meer dan de rest. Ja. Goed, weer heel gemeen. Hij zei, kijk, ik hoed er net voor je. Nee. Nou, hij... Maar ze net zijn nu hè? Nee, hij is bandleider, maar lang hij. Ja. Waar is meer mij dan? Nou, en dan hebben we natuurlijk op bas Simon van Gelderen. Ja. En natuurlijk hier op de sologitaar Tjeerd Koning. Ja. Drums Appie Bijlsma, dat is een... En ik heb Bijlsma, dus het wordt erger. En dat is op keyboard Beam Visser. Oké, hartstikke mooi. Hey, hoe hij me kon voelen eigenlijk? Nou, deze band bestaat al. Ja. Dat was zonder Beam en mij. En wij zijn er eigenlijk in dit jaar, nee, 2 jaar in januari ben we bij elkaar gekomen. En dat wie... Je mag hem inkocht, maar wat whisky en wat sigaren. Ja, ik heb heel wat brieven schreeuwen. Ja, het wie eigenlijk een toevalstreffer eigenlijk. Ja, wie fantastisch. Wij kennen heel goed met elkaar opzetten. Ja. En we doen ook alles wel zinnelijk wordt te en soms is het wel eens grappig en soms is het minder grappig. Ja. Nou, wissel ook het, hè? Ja, jongens onderkort, dat ik zei. En muziek zeker. Ja, maar muziek leuk. Ja, nee, leuk, hè? Welk nummer ging je dan? Wij zullen nooit wel het nummer was net verwachtest. The Young Ones. Ah, altijd leuk. Eddie en de Phantoms. The young ones, darling, we're the young ones, and young ones shouldn't be afraid to live a love while the flame is strong. Darling, then we'll won't be young ones very long. Tomorrow, why wait till tomorrow? 'Cause tomorrow sometimes never comes. So love me. There's a song to be sung, and the best time is to sing it while we're young. Once in every lifetime comes a love like this. Oh, I need you and you need me. Oh, my darling, can't you see? Young dreams should be dreamed together, and young hearts shouldn't be afraid. For some when the years have flown, darling, then we'll teach the young ones of our own. Each and every lifetime comes a love like this. Oh, I need you and you need me. Oh, my darling, can't you see? Young dreams should be dreamed together, and young hearts shouldn't be afraid. For one day when the years have flown, darling, then we'll teach the young ones of our own. Oh, heerlijk, heerlijk, Dankjewel, heerlijk. dames en heren. Ja, lekkere muziek. Wat is er toch mooie muziek maken? Maar even, ja, ik ben haast 50. Ik mij een beetje mij helemaal in beginnen. Vist ik net? Nou, de hersen worden ook vroeger. vroeger. Ik zie, kijk te tikken en een collega Martijn die zei ook, oh meneer,
Er is een T-Wester, zijn ze wat in dit loerde muziek, die beatmuziek. Ja, zeker weten. Is het die nog voorstellen? Ja, dat weet ik. Ik zelf net meer. Want inderdaad, dat wie zei hè. Ongelooflijk. Cliff trouwens, dat voelde nog wel mij met Cliff. En mijn Elvis waren het natuurlijk wel een stukje slimmer. Je kan er versprutsen. En doet de Stones gaan. Nou, doe wie het al helemaal. Helemaal het hek van de dag. En dat is toch nog weer waarom juist. Ik wil net zeggen, het is braaf, het is prachtige muziek, maar er wordt je wel een hoop orenherrie maken. Ja, maar dat liet zo weinig in no bad, maar can't get no satisfaction. Ik bedoel maar. Ja, de 10 voor ons. Ik krijg het hele oren lading, hè? Ik hoop net dat we weer waarom gaan in de 10. Nee, dat maak ik net Willem, ja. Nee, maar zo, het is wel even leuk om even de sfeer weer even te brengen. Ja, en daar ben ik absoluut voor. Ik ga hem net voor niks uitnoegen. Straks Blue Steerman nog volle meer van Eddie and the Phantoms. Ik ga eerst naar Linde. Ja, jij zat ook al een beetje in deze sfeer, hè? Nou ja, op zich wel. Maar Bert en ik hebben een cd gemaakt met covers van jaren 60 en 70 hits. Ja. Maar dan wel op een folk manier uitgevoerd. Dus op onze eigen manier. Ja, want je bent hier nog geweest om daar wat reclame voor te maken. Je waren er bezig met een crowdfund actie. Het is uiteindelijk allemaal gelukt. Welke nummers zijn erop gekomen onder andere? Nou, ik heb hier de cd liggen. Kijk. Ja, en ik wou hem jou ook even officieel aanbieden. Alsjeblieft. Daar ben ik altijd voor. De Jukebox Project heette te klitten. Dat even zien voor de mensen die het beeld behaan. Mooie foto. En dan hoort het een soort transistortje erbij op een foto. Hè? Ja, het is heel leuk, want dat is een radiootje dat nog van mijn ouders geweest is. Okay. Dus dat heeft ook een bijzondere betekenis. Die heb je echt letterlijk nog in de kast staan. Ja, die bewaar ik ook. Oh, fantastisch, ja. Nou ja, ik kan ze wel even opnoemen, maar... Van alles. Time in the Bottle ga ik zo spelen. Nights in White Satin, The Whiter Shade of Pale, Bright Eyes. Ballad to the Easy Rider. Van alles. Streets of London. Zijn dit ook nummers waar je zelf al wat mee had? Of is dit door dit project een beetje boven komen drijven? Jazeker. Ik heb bijvoorbeeld het nummer van David Bowie, 5 Years, opgenomen. Wat ik altijd een prachtig nummer vond. Is er iets van, had ik nog eens wat door? Ja, wij hebben een bijzondere uitvoering met sitar ervan gemaakt. Maar dat kunnen we vandaag helaas niet doen. Nou, daar houden we niet te goren. Ik ben heel benieuwd. Nou, zij zelf alleen. Welke kiest we dus? Time in a Bottle. Linde Nijland. If I could save time in a bottle, the first thing that I'd like to do is to save every day till eternity passes away, just to spend them with you. If I could make days last forever, if words could make wishes come true, I'd save every day like a treasure, and then again I would spend them with you. But there never seems to be enough time to do the things you want to do once you find them. I've looked around enough to know that you're the one I want to go through time with. If I had a box just for wishes and dreams that had never come true, the box would be empty except for the memory of how they were answered by you. Van het prachtige project, de Jukebox Project, om kijk te wijzen in Linde Nijland. Straks net rijden treden ze nog meer op. En dan praten we nog even over dit project en hoe Takemir en de ambities natuurlijk. Ik geef naar Eddie en de Phantoms. Eddie,
Ja, lekker spelen, hè? Ja, heerlijk, jongen. Ja. Heerlijk, ja. Het is altijd heerlijk. Ik show je hem genieten. En dat vind ik zo leuk, want dat draait dit programma om. Ik zou zeggen, de rest van het uur is voor je. Mooi, we doen nog 2 nummers. Het Lekker. eerste is Atlantis. Ja. Dat is dus mijn solo van Cheert. Dat is Hank B. Marvin natuurlijk. En het laatste, dat is 40 Days. Live in Orwin, Eddie and the Phantoms. I'm gonna give you 40 days to get back. I'm gonna call up the gypsy woman on the telephone. I'm gonna tell the whole wide hootie that'll be the very thing that I do. I'm gonna see that she'll be back home in 40 days. Yeah, 40 days. 40 days. I'm gonna see that she'll be back home in 40 days. I'm gonna tell the whole wide hootie that'll be the very thing that I do. I'm gonna see that she'll be back home in 40 days. Well, I was talking to the judge in private early this morning when the sheriff came along and took me without any warning. He said, I'm putting that charge off to get you. That'll be the very thing that'll hang you. I'm gonna see that you'll be back home in 40 days. Yeah, 40 days. 40 days. I'm gonna see that she'll be back home in 40 days. I'm gonna tell her whole wide hootie that'll be the very thing that I do. I'm gonna see that she'll be back home in 40 days. Ah, yeah.
40 days, 40 days. I'm gonna see that she'll be back home in 40 days. I'm gonna tell her, oh, I do that will be the very thing that I do. I'm gonna see that she'll be back home in 40 days. I'm gonna see that she'll be back home in 40 days. I'm gonna see that she'll be back home in 40 days. Yeah. Wow. Dankjewel, dames en heren. Fantastisch. Eddie en de Phantoms. Vots weer in de studio. En dan hebben ze echt nog live zien. Wel een wat langere periode, maar even zo'n januaris. Nou, vertel het zelf maar even. Wij maar beginnen. Nou, dan staan we mooi Jenny Ljouwert. In Zaalens Kaaf ben we dan. En dan hebben we een hartstikke mooi criesconcert. Nee, concert, ja. Ja, maar een beetje crisis weer. Maar, nou, een beetje erbij. Misschien dat er nog een sterk in zit ergens in de achterboes. Dat weet ik net. En zo'n april ben je ook nog... Ja, dat is natuurlijk... Daar ben je wel heel grutsk op. Dat wij op de internationale fansdive van Cliff Richard spelen maaien. Ja. Dat is in... zo'n april is dat. In hoe heet het? Berkel en Schot? Ja, Berkel en Schot. Ja. Nou, er zijn dus drie internationale bands en 2 bands hier uit Nederland. Er zijn alle Cliff Richard en Shadows. En er ben voor u nog, dus daar ben we heel grutsk op. Kan ik me voorstellen, dat is hartstikke leuk. Heel mooi is dat, ja. Mensen wat meer informatie willen, Facebook of een site of dat soort dingen? Ze kennen gewoon naar Facebook, Eddie en de Phantoms. En dan kennen ze een Garak Helly. Ja, en eventueel de cd bestellen als ze dat willen. Jazeker, dat kan altijd. Ja. Zo'n januari is het feestje in... ja, ik mag nog steeds wennen. Ik zit al in Zaalens Kaaf. De City. Ja, ik zit al in Zaalens. Ik word in Skaaf weer al jou. En maar even op Google hier. Ken Eddie en de Phantoms dus ik nog live zien. Leuk om te winnen. Dankjewel, man. Bedankt, Willem. Goed hoort, Nijlvest. Podium. Bedankt. Hey, applaus. Goed. We hadden break. En dan straks trouwen met Linde Nijland. Jawel, die zal nog optreden. En lekkere bluesmuziek. Voortaan krijgt u uw aanslag voor waterschapsbelastingen van het Noordelijk Belastingkantoor. Een nieuwe organisatie die belastingen heft en int voor Wetenschap Friesland en de andere 2 noordelijke waterschappen. De naam Hefpunt verdwijnt. Voor u verandert er eigenlijk niets. Alleen een andere naam op de envelop. Alle lopende zaken en afspraken die u had gaan automatisch mee. U kunt het allemaal teruglezen op noordelijkbelastingkantoor.nl. Nu bij Plus voor de feestdagen. Plus spare ribs, Indisch of piri-piri per 500 gram van $5,99 voor $3,49. Ook op plus.nl. Klik, klokje, klik, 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 klik. Klik, klokje, klik. Laat dat scrollen en klikken met kerst toch even zitten. Een klik met elkaar is toch veel leuker? Ook afklikken van je mobiel? Kijk op ben.nl/afklikken. Het zijn mooie wensweken bij Electroworld met speciale oud- en nieuwaanbiedingen. De 55-inch Samsung Ultra HD Smart TV nu met €300 korting. U betaalt slechts €899. Kom langs bij uw Electroworld winkel of ga naar electroworld.nl. Graag gedaan. Electroworld. Wij zijn de motor achter hulpverleners. Want Miva helpt hulpverleners overal ter wereld. Met auto's, motoren en ambulances om mensen in nood te bereiken. Kijk op miva.nl hoe wij helpen. En start met geven voor vervoer. Gaat u op reis of gaat u met vakantie? Bij Kras kijken we niet naar hoe u het noemt, maar naar hoe u het wilt. We zijn er voor wie misschien nog niet de hele wereld kent, maar zichzelf des te beter. En we zorgen dat u, waarheen dan ook, op weg gaat naar nieuwe herinneringen. We begrijpen waar u naartoe wilt. De wereld is Kras. Kijk op miva.nl hoe wij helpen. En start met geven voor vervoer. Bij Aldi is het feest voor iedereen. Van ontbijt tot brunch en van borrel tot uitgebreid diner. Aldi heeft alles in huis voor de feestdagen. Zoals een uitgebreide gourmetschotel met 1 ster beter leven. 750 gram voor maar €4,79. En fantastisch vuurwerk. Bijvoorbeeld Knetterking. 24 fluitbuizen voor €6,99. Altijd voordeel voor iedereen. Natuurlijk Aldi. Of je er nou uitgebreid in kookt, of juist lekker makkelijk. Er een feestje in viert, of er een feestje van maakt. Jouw keuken vind je bij Keukenkampioen. En alleen deze week met €2018 korting op geselecteerde keukens. Keukenkampioen. Kampioen in keukens. 24 uur Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij.
Jan van der Putten met het NOS-journaal. Natuurwinkelketen Erika heeft zakjes abrikozenpitten uit de handel gehaald. De aanleiding is een reportage van RTL Nieuws, waarin een man uit Roermond vertelt dat de pitten hem bijna fataal werden. Hij had een half zakje pitten gegeten en niet op de verpakking gelezen dat je er maximaal 5 per dag mag hebben. Hij belandde op de intensive care. Bij het fijnkauwen van de pitten komen er gifstoffen vrij die levensgevaarlijk kunnen zijn. Volgens natuurwinkel Erika zijn er nooit eerder problemen met de abrikozenpitten geweest. Topbestuurders van beursgenoteerde bedrijven verdienen gemiddeld 171 keer modaal. Nederland staat daarmee op de 5e plaats van een lijst van persbureau Bloomberg. Op die zogeheten loonklooflijst staan landen met het grootste verschil tussen het gemiddelde inkomen van een werknemer en het salaris van een topman. In de berekeningen zijn ook extraatjes als bonussen en aandelenopties meegenomen. Bestuursvoorzitters van bedrijven in de AEX verdienen jaarlijks gemiddeld ruim 6,8 miljoen euro. Een ambtenaar van de gemeente Amsterdam die een asielzoeker had opgelicht is veroordeeld tot 4 maanden gevangenisstraf, waarvan 2 voorwaardelijk. Hij had de asielzoeker wijsgemaakt dat hij voor €12.000 een verblijfsvergunning kon regelen. Vrienden van de asielzoeker vertrouwden het niet en stapten naar de politie. De ambtenaar van 61 zei dat hij handelde in opdracht van iemand anders, maar de politie vond daar geen bewijs voor. In Egypte zijn bij een aanval op een koptische kerk zeker 10 mensen omgekomen. Onder hen zijn 2 politieagenten. De aanval was in de stad Helwan, iets ten zuiden van Caïro. 2 gewapende mannen op een motor openden het vuur op de kerk. Een van de 2 werd door de politie doodgeschoten. Het weer, regen en landinwaarts natte sneeuw. Ten noorden van de lijn Amsterdam-Nijmegen kan het eventjes wit en glad worden. En het is een graad of 2. In het weekeinde is het 10 tot 12 graden met regen en veel wind. Dit was het NOS-journaal. Als is al de laatste uur in dit hier in ieder geval wat Noorderwind live onbelangrijk. Door voor mij lekkere bluesmuziek al in de Nederland. En we praten natuurlijk ook nog even gezellig om de bar. Graag tot Alex. Goed nieuws voor alle buiskluisteraars. Bij Kanaal Digitaal ontvang je meer dan 400 zenders, waarvan 60 in HD. Met gratis Europese topfilms on demand. En met de Kanaal Digitaal TV-app kijk je waar en wanneer je maar wilt. Het basis HD-pakket is er al vanaf €22,95 per maand. Kijk op kanaaldigitaal.nl. Kanaal Digitaal. Ontdek iets bijzonders. Wat zeg je als je straks de deur opent? Eindelijk thuis. En terecht, want T-Mobile heeft iets nieuws. T-Mobile Thuis. Dat is internet, vast bellen en tv met meer dan 60 zenders. Lekker zappen tot je een ons weegt. De eerste 6 maanden al vanaf €24,50 per maand. Bekijk de voorwaarden op t-mobile.nl/thuis. Oeh la la! Win bij Euronics een van de 100 citytrips naar Paris, Bruxelles of Köln. Want dat is precies waar u tijdens de feestdagen bij elke aankoop kans op maakt. Kijk op euronics.nl of kom naar een winkel bij u in de buurt. Euronics. Best of Electronics. Deze reis wordt mede mogelijk gemaakt door de Jong Intravakanties. Oeh la la! Combineer T-Mobile thuis en mobiel en pak meteen extra voordeel. Gezond met Kruidvat. Last van brandend maagzuur na het kerstdiner? Wij helpen je. Zantak biedt tot 12 uur langdurige verlichting en helpt de hele nacht. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Zantak 75 is een geneesmiddel. Lees voor gebruik de bijsluiter. Hey, wist jij dat je deze zaterdag bij Lotto ook kans maakt op een van de 6 reizen naar het Noorderlicht in Lapland? Zo, nou het flink lappen voor Lotto. Klopt, want ze geven ook nog eens €1000 zakgeld mee. Deze zaterdag is het superzaterdag bij Lotto. En kun je extra prijzen winnen. Ga naar de winkel of lotto.nl en speel mee. Laat je lot niet liggen. Lotto, spel van Nederlandse Loterij. Speel bewust 18+. Bij Aldi is het feest voor iedereen. Van ontbijt tot brunch en van borrel tot uitgebreid diner. Aldi heeft alles in huis voor de feestdagen. Zoals een uitgebreide gourmetschotel met 1 ster beter leven. 750 gram voor maar €4,79. En fantastisch vuurwerk. Bijvoorbeeld Knetterking. 24 fluitbuizen voor €6,99. Altijd voordeel voor iedereen. Natuurlijk Aldi. Uw riool verstopt? De Winter Rioolservice. Kijk op www.uwriool.nl. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Bij Noorderwind beginnen, ja dan haast het voor elkaar. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Voor
Ja, welkom bij het laatste uur van Noorderwind live. De laatste dus van dit hier 2017. Straks met lekkere bluesmuziek. Ze willen een beetje van het soundchecken op de achtergrond. En Linde Nijland. We hebben nog wat peteren over de bar. En we gaan nog een paar olieballen te lezen. En ondertussen draaien wij muziek van Louis van Zee. Sabes que ya llevo un rato mirándote. Tengo que bailar contigo hoy. Chihuahua. Vi que tu mirada ya estaba llamándome. Muéstrame el camino que yo voy. Oh, tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firma las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, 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 sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo. Llevo tiempo intentándolo. Mami, estoy dando y dándolo. Sabe que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabe que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza. Oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firma las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, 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 sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, vamos a hacerlo en una playa en Puerto Rico, hasta que las olas griten ay bendito, para que mi sello se quede contigo. Pasito a pasito, suave suavecito, lo vamos pegando poquito a poquito. Enseñas a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, favorito. Pasito a pasito, suave suavecito, lo vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. Ja, daar moest ik nog een op badje. Despacito, de titel van deze plaat van Louis Fonsi. Met een heel soort meestal simmerse klanken. Zowel in deze wintersuitsturing, alhoewel winter. Gries, grauw, Protte Rijn, Wil van der Sloot. Ik ben er heel zagrijnig van. Ja, best een beetje zagrijnig. Want dit waren dit verschrikkelijk. Just Rick, ongelooflijk, jongen. Maar ja, dorst eraan, hè? Ja. Nou, een beetje vrolijkheid in de studio brengen. Ja, dat is weer leuke muziek. Ja, Linde Nijland, daar is nog weer heerlijke bluesmuziek. Vind ik wel passen bij deze team van hier. Van een aantal heren die, nou ja, dat jij maas is zo. Wij kennen die, Wil, van de organisatie van de reunieconcerten op het JRV. Wie een groot succes dit hier, hè? Ja, dat is super, ja. Daar zal ik een beetje wat van mij krijgen. En ja, de Doors, Supertramp, de Johnny Cash tribute, maar de Deaf Americans. Ja, fantastisch. Maar uw maat Hendrik Waringa erbij en Albert Veld, organisator destijds.
van Johnny Cash. Nou ja, en Soul Classics te eindbesluit, dus het kon het beter. Feestje. En wie hin, zullen we kijken, Eddie en de Phantoms hier? Ja. Die kist ook goed, hè? Die ken ik goed. Ja, eigenlijk heb ik die een beetje bij me. Is het een beetje bemiddeld, Terry? Ja, heb ik bemiddeld. Ik zei Joop, ik weet wel een leuke zanger voor je. En dan kan je hem Cliff and the Shadows tribute aan. Ja. Dus zo dat eigenlijk wat ontstond. Hij zal eens een keer bij mijn podium staan, hè? Ja, in jou een keer. Ja. Oh, dat kan ik meer wel weer. Dat kan wel weer. Dus ja, dat zit nog steeds voor wat in de achterrollen. Ja, leuke band. Taken meer dus gewoon bij een reunieconcert? Ja. Ik ben achter de scherm er ook bezig. Leuke contacten aan het lezen met originele Engelse band. Echte 60s bands, waar de originele leden in zitten. Dus we proberen weer een mooi programma in te draaien voor volgend jaar. Komt Rotte Meesken en we doen het weer in tinten op vele verzoek. Oké. Ja, dit keer weer het onder in het stadion van de sportclub. Ja. Maar tinten toch, had dat de voorkeur? Ja, qua akoestiek en qua vrijheid, een beetje omrin. Fun Plaza is een fantastische locatie. Alleen nog heel wat behind. Het podium dat ken net op een oorplak. Zit op een lange kant, dus voor het podium is het wat smel. En, even oors. Ja. Oh, heel net. Jij trekt bij, toch? Ja, natuurlijk. Ja, wist. Ik hier nog wat voor trouwens. Ik zoek eens naar de band, joh. Maar, Zo, ik hier oh jee. een aardig. Oh jee. Maar we zien net wat erin zit. Ja, het maar net wordt mijn merken is. Want kijk, wat voor in welke hoek maar we dit zie je dus? Uit Schotland. Uit Schotland. Ja, Schotse medicijn. Is het wat donkerbruno dan? Ja. Dat en het begint met een W en het eindigt. Griek. Ja. Lekkere whisky. Heerlijk. Lekker, jongen. Dit is allemaal een cadeau. Dankjewel. Ja, nou ja. Bedankt voor alles zoekzitten en voor het oude ronde hier. En succes met het programma voor 2018. En kom maar bij. Ja, nou graag. Is altijd welkom. Ja, super man. Dankjewel man. Ja, nee, vanwege de merken, we moeten altijd dit zien bij het publiek. Aan de bekeuring van €70.000. Ja, nieuwe flesjes. Maar net. Lekker hing je, dankjewel man. Hij zal een oliebal horen. Ja. We gaan nog een stuk of wat. Dus, goed, dankjewel man. Goed. Wil van der Sloot, muziekliefhebbers die we graag in de studio hebben. Het oor hier en ik hoop ik tak hem hier 2018 met een soort van die echte muziekliefhebbers onkondig te kennen. En nice mis dit zijn man. Anne Silstra, hoi. Hoi. Hoe is het? Dat is wel goed. Ja. Wie heb je meegenomen? Deze keer Kees de Groot op gitaar uit Leeuwarden. Ja. En old friend Gino Jansen op bas en old friend Hannes Langkamp op drums. En jullie gaan vanavond lekker spelen? Wij spelen vanavond in de Scooters in Leeuwarden. Dat is Blues Party. Ja. Ze noemen dit ensemble, zeg maar. Ja, wat houdt het precies in? Is dat dus in verschillende samenstellingen meestal? Nee, ik doe dit al 5 jaar in de Scooters. En elke laatste vrijdag van de maand. Ja. En op dat moment stel ik dan een basis line-up op. En, maar die wisselt toch steeds wel? Ja, wisselt regelmatig. Maar er zijn wel mensen, bijvoorbeeld Hannes, die is wel een van de oudste. Die komt gewoon altijd? Bijna altijd? Al wel, ja. Oh, heerlijk man. En gewoon bluesklassiekers? Nee, we proberen het toch zoveel mogelijk improviserende wijze te doen. Vandaar dat ik ook vaak wel met topmuzikanten wel werk en een beetje gevarieerd te houden, zeg maar. Want anders wordt het allemaal een beetje oude brei. Ja. En tegelijkertijd geven we ook de gelegenheid om mensen zoals het in een echte bluesgebeuren mogelijk moet zijn om zeg maar gastperformances te doen. Okay. Dus we hebben ook, we vormen ook een stukje springplank, maar ook voor oudgedienden die dan opeens tevoorschijn komen. Zeg maar. Top man. Ik vind het geweldig om jou eindelijk eens een keer te gast te hebben. Ik had al heel lang jou op zo'n lijstje te staan. Maar nu ben je er ook echt hè, met fantastische muzikanten. Heeft dit nummer, is het improvisatie of heeft het een naam? Of, Nou, waar we mee beginnen is gewoon Welcome to the Blues Party. Dat is meestal onze opening, want dan kunnen we even een beetje loskomen. En dan vervolgens gaan we dan verder met onze muzikale avonturen, zeg maar. Welcome to the Blues Party, live in Noorderwind. Standing down in line. Well, I hope
Wauw, lekker. Jong live. Met een heel soort rondom te jammen om mij te doen natuurlijk de Blues Party. Straks dus nog meer in deze aflevering van Noorderwind Live. Heerlijk, kom zo toch staan eens hoe het naar hier te gaan. In deze laatste aflevering van Noorderwind. In ieder geval in dit jaar 2017. We beginnen met Linda al even over een prachtige project. De Jukebox Project. Hij dat een reacties opleveren. Ik bedoel, het is een oorlog Linda Nederland die wij konen natuurlijk. Nou, eigenlijk heb ik het heel klein gehouden. Dus ik heb hem niet voor recensies opgestuurd en zo dit keer. Omdat ik het is eigenlijk een apart project. Dus ik ga nu weer een nieuwe cd maken, ook met eigen liedjes en zo. En dat vind ik daar geschikt daarvoor. Ja. Maar ik heb van heel veel mensen die hem thuis hebben hele goede reacties gehad. En mensen die hem heel veel draaien. Dus volgens mij is het wel geslaagd. Ja. En komt er ooit nog eens een deel 2? Of je zegt nou eerst maar even... Nou, het was wel moeilijk kiezen inderdaad. Want er zijn zoveel mooie nummers uit die tijd. Maar nee, ik hou heel erg van het mixen van eigen liedjes, traditionals en covers. En daar ga ik gewoon nog zo lang mogelijk mee door. En wat trouwens wel leuk is, bedacht ik me net. Bert en ik spelen op 10 februari in de Harmonie. Samen met Gerbe Douwstra en Otto Grote. Dus dat wordt heel mooi. Dus... Dat wordt inderdaad gezamenlijk of apart van elkaar, maar dat wordt één avond, zeg maar. Nee, het is een avondvullend programma en we zingen ook van alles samen. Ik zing zelfs in het Fries met Gerbe samen. Ik ben benieuwd. Ja, dus dat is heel mooi. Ja. Wanneer, 6 februari? 10 februari in de Harmonie. Bij deze denk je dan in februari zeker nog een keer reclame voor mij zien. Maar zet het alvast in je agenda. Welk nummer? Game Duano. Een nummer van Sandy Denny, Winter Winds. Tak hem hier live in Engeland, maar no live in Noorderwind. Winter winds, they do blow cold. Time of year it is chosen. Now the frost and fire. Now the sea is frozen. Sleeps, he does not see the coming of the seasons, the flowing of a dream without a time to reason. When she walks through evil, the path of broken illusions, carefully now she lives, for she has mended her confusions. Ja, prachtig. Mooi. Bij dit verhaal is dus naar Engeland takken hier. Ja, met Sandy Denny. Dat was een grote folkzangeres in de jaren 60 en 70. Ze is jong gestorven. En komend jaar is het 40 jaar geleden dat ze overleden is, 2018. Dus ik heb een cd gemaakt een aantal jaar geleden met haar werk. En ik ga die liedjes opnieuw uitvoeren, samen met Bert. Ja. Nog één liedje van jou te gaan. Welke gaan jullie doen? Een nieuw eigen liedje. Okay. Het is eigenlijk een beetje een protestlied. Tegen alles. Tegen heel veel oneerlijkheid in de wereld. En een pleidooi voor liefde. Ik ben er helemaal voor. Ja, absoluut jongens. Meer leefde, ik heb zeker broeken. Linda Nijland en een Nij Veske. Maar even zien, Bert is nog even met de techniek door of net? Oh, sorry. Ja, ik overval jullie dus. Nou, dat geeft niks. Dat mij altijd. Het is een live programma. This Old World.
this old world. I'm alone when it comes to truth. Truth. An eye for an eye, a tooth for a tooth. Tooth. So what about love? What about fear? Is this all we can do here? Is this all? Is this all we can do here? You left a scar, I let it bleed. We swallowed all the things we needed. In my bubble, I'm alone when it comes to truth. Truth. So what about love? What about fear? Is this all we can do here? Is this all? Is this all we can do here? Is this all we can do here? Is this all? Is this all we can do here? This old world, I'm alone when it comes to truth. Truth. Samar, een heel mooi festival in Nederland. Jeremy Bert Ridderbos, Joert bij u te gast. Fantastisch, dankjewel in deze laatste van 2017 dat je te gast wilde zijn. Wat een mooi jaar, dat kan niet anders hè, volgend jaar. Het wordt een prachtig jaar. Net een mooie boodschap ook nog, dus wat dat betreft komt dat helemaal goed. Ga je nog gewoon mensen dingen doen met oud en nieuw? Of ga je de hele avond zitten spelen? Nou, Bert en ik wonen ook in hetzelfde huis, toevallig. Ja, dat weet ik. En we gaan gewoon een hele fijne, rustige avond houden. Wij wonen op het meest rustige plekje van Nederland. Ja. Als mensen benieuwd zijn waar dat is, moeten ze een keer naar een optreden komen. Dan vertel ik er alles over. Ja, precies. Ja. Voor de rest lekker chill dus. Ja. Oliebollen, hè? Ja, we hebben nog een paar. Ah, lekker. Ja, nou, pak me. Ze zijn heel erg lekker. Dank jullie wel. Tot in 2018, want ik hoop jullie weer te gast te hebben dan. Dat hoop ik ook. Bij deze. Ja, jou een applaus. Linde Nijland en Bert Ridderbos. We gaan even naar de break. En dan daarna natuurlijk Blues Party. En een mooie oproep voor iedereen die het graag zongen wil. Hoe dat zit, dat jij hem aanses. Naar de break. Hi, ik ben Bart. En ik ben geen BN'er, maar een TN'er. Een typische Nederlander. En dus ben ik, net als heel veel typische Nederlanders, dol op extra's. Zoals bij de supermarkt? Ja. Musicalmunten, hangende tuintjes, pizzapunten. Precies, stem van SNS. Krijg je bij ons ook? Wat, pizzapunten? Nee, rente op je betaalrekening tot €5.000, een aankoopverzekering, tweede pas zonder extra kosten. Kijk, dat is een bank die het snapt. Bekijk alle extra's en de voorwaarden van SNS betalen op snsbank.nl. Heel normaal, SNS. Witgoedspecialist denkt aan u, ook tijdens de speciale feestdagen. Waar u terecht kunt om te profiteren van onze kennis en service. En kunt meedoen aan onze winterwinactie. Maak kans op een van de ruim 50 prijzen. Kijk op witgoedspecialist.nl of ga naar de winkel bij u in de buurt. Witgoedspecialist. Witgoedspecialist, altijd zeker van je zaak. Nou, 2 weken geleden kreeg ik de rekening voor mijn eigen risico van mijn zorgverzekeraar. Ja, nou, kwam het toen best slecht uit, want ik had net die nieuwe wasmachine gekocht. Dus heb ik van de week even mijn zorgverzekeraar gebeld. En wat denk je? Kan ik zo'n eigen risico ook gespreid betalen? Ben je trouwens benieuwd wat je zorgverzekeraar nog meer voor je kan regelen?
Kijk dan eens op ikregelmijnzorggoed.nl. Wij zijn de motor achter hulpverleners. Want Miva helpt hulpverleners overal ter wereld. Met auto's, motoren en ambulances om mensen in nood te bereiken. Kijk op miva.nl hoe wij helpen. En start met geven voor vervoer. Nu bij Aldi, weekactie voor oud en nieuw. Bijvoorbeeld Bekkers XL Partymix met diverse snacks, 48 stuks voor €2,99. Wie wil dat nou niet? Lekker voor de hele familie. En 4 roomboter appelflappen voor €1,99. Dat wil toch iedereen? Altijd voordeel. Voor iedereen. Weekactie bij Aldi. Tot en met zondag. Natuurlijk, Aldi. Kijk op miva.nl hoe wij helpen. En start met geven voor vervoer. Sla je slag, want de opruiming bij Trekpleister is begonnen. Nu 50% extra kassakorting op speelgoed, woondecoratie en kleding met een roze sticker. En wekelijks nieuw aanbod. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou. Go deals van T-Mobile. Natuurlijk ook bij Phonehouse. Bijvoorbeeld bij Jan van Phonehouse Drachten. Voor een winkel bij jou in de buurt? Kijk op phonehouse.nl. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Goedemiddag. De vrouw die het van de morgen omkwam is bij een ongeluk in Jestermar is een 88-jarige bewenster van het dorp. De vrouw kuierde oer de Elte Martens Bijma-stritten doet ze toch onbekende oorzaak onrieden waar toch een vrachtwagen. De politie onderzoekt het dadracht van het ongeluk. De 49-jarige bestuurder van de vrachtwagen is naar het politiebureau gebracht vanwege het onderzoek. Een 28-jarige dragster is veroordeeld tot een celstraf van 283 dagen. Daarvan binnen 200 onder betingst. De man pleegde een tal inbraken in benammen skworkes in zijn wemplak. Hij hield verzoen op fietsen en ark. In juli dit jaar waar hij trappière doet hij zonder lucht op een stellen fiets fietste. Bij de stellerijen wie hij altijd onder invloed van GHB. De straf die hij kregen had er intussen uitzitten. Alle jaren rennen een soort mensen verwoenings op door vuurwerk. En daarom had consumentenvuurwerk in 2018 verbieden worden. Dat vinden rond 1000 organisaties en 50.000 particulieren in Nederland. Ze hadden voor een nationaal vuurwerkmanifest ondertekenen. Plastisch chirurg Tijmen de Jong van het MCL Ljouwert leidt uit waarom dat manifest zo wichtig is. Omdat er ieder jaar weer slachtoffers vallen en er zijn ernstige letsels bij jonge mensen. En daar moet gewoon veel aandacht aan komen. Dus het is belangrijk dat mensen hun kop uitsteken en hun nek uitsteken om voorlichting te geven om zoveel mogelijk slachtoffers te voorkomen. Bij de provincie binnen 100 zandje bezwieren in het nije gwozzebeleid. De bezwieren komen van boeren die het benauwd binnen voor de financiële consequenties van het nije beleid. Ze binnen bang dat ze minder skeervergoeding krijgen, wils de skeer veroorzaken terug gwozzen op haar land grutter wordt. Neffens Wiebe Nauta van Koudem, die het meer dan 60 boeren verzint worden, gaat de provincie ervan uit dat er jaarlijks 200.000 gwozzen afsketten worden. Maar de jagers houden onjoen dat ze net meer dan 90.000 beesten zitten kunnen. De bezwieren worden op 30 januari behandeld door de Provinciale Bezwierencommissie. Om die tijd wil de provincie net reageren. Er is kans op bewolking, rein en wierte sneeuw. Het is aan 3 graden. De zuidestenwind is vrij krachtig. Joenik wierte sneeuw en rein. En dan is er ook kans op frost onder groen. Dus kan het glad worden, oppas je dus. Morgen bewolking en rein. In de rin van de middag wordt het dan droog. Het is dan zo'n 9 graden en altijd wordt wierd. Natuurlijk kunt u bij Regiobank uw geldzaken online regelen. Daarnaast staan onze zelfstandige adviseurs voor u klaar als u persoonlijk advies wilt. Gewoon op kantoor. En dat doen ze goed, want volgens de Consumentenbond geven onze klanten Regiobank een 9. Daarmee zijn we uitgeroepen tot de beste bank van Nederland. Kijk op regiobank.nl of ga langs bij uw zelfstandig adviseur in de buurt. Regiobank, wij zijn uw bank. Kom deze kerstvakantie naar IKEA en ontdek heel veel nieuwe producten. Maak je dagje uit compleet en kom met het hele gezin. Want kinderen van IKEA Family-leden eten gratis. De actie loopt tot en met zondag 7 januari. Kijk voor meer informatie op ikea.nl. Aandacht maakt alles mooier. IKEA. Open een Plus betaalrekening bij Regiobank en krijg €50 cadeau. Kijk voor de voorwaarden op regiobank.nl of ga langs bij uw zelfstandig adviseur in de buurt.
Bij Aldi is het feest voor iedereen. Van ontbijt tot brunch en van borrel tot uitgebreid diner. Aldi heeft alles in huis voor de feestdagen. Zoals een uitgebreide gourmetschotel met 1 ster beter leven. 750 gram voor maar €4,79. En fantastisch vuurwerk. Bijvoorbeeld Knetterking. 24 fluitbuizen voor €6,99. Altijd voordeel voor iedereen. Natuurlijk Aldi. Denk je aan een Renault Clio hatchback? Maak er dan maar een Clio Estate van. Tijdens Salon de Promotion maakt Renault groter denken mogelijk. Want tot en met 7 januari profiteer je van de beslisbonus tot wel €3.000 op alle modellen. Bekijk jouw beslisbonus op Renault.nl. Liever rijden voor een vast bedrag per maand? Profiteer nu van een extra scherp Renault Private Lease tarief vanaf €169 per maand. Op basis van 60 maanden en 10.000 kilometer per jaar. Bekijk alle actievoorwaarden op Renault.nl. Of je er nou uitgebreid in kookt, of juist lekker makkelijk. Er een feestje in viert, of er een feestje van maakt. Jouw keuken vind je bij Keukenkampioen. En alleen deze week met €2018 korting op geselecteerde keukens. Keukenkampioen. Kampioen in keukens. Heb je al een Renault? Doe dan nu de wintercheck voor slechts €14,95. Of gratis voor My Renault Plus leden. Kijk voor de actievoorwaarden op Renault.nl. Nog liet ze hoe het erin met Noorderwind Live. Maar ze is een oproep voor koorleden of leden, mensen die graag jongen willen, bij een heel speciaal project. Grut project, kikken nou op voor het bij Sissen. En we hebben natuurlijk lekkere bluesmuziek. Jong in scooters is het feestje compleet. Kijk je hem nou al vertellen, maar wij gaan straks een mooie vaprioeken. Je haalt in je nummer van u zetten en straks krijgen we nog 12 van de Blues Party. Maar eerst Portugal en The Man. My hands on myself. Pick out dust them all, put them back up on the shelf. Yes, my little baby girl is in need. Am I coming out of left field? Ooh, I'm a rebel just for kicks. I've been feeling it since 1966 now. Might be over now, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks now. Let me kick it like it's 1986 now. Might be over now, but I feel it still.
Portugal. The Man brengt dus ases bij lekkere bluesmuziek. Maar we praten eerst even over wat oors. Namelijk, het zien we het omgeven. Takkenmeer hebben we een prachtig mooi cultureel hier. De culturele haardstad van Europa. En dan in september en oktober in het WTC Expo zal de Stormruiter opvierd worden. Dat zijn een aantal vaststellingen, maar een heel soort hinders, kan ik je hem vertellen. Die productie rent intussen. De Fafkeerpack, ik heb begrepen dat het fantastisch gaat in ieder geval. Maar het oorspronkelijke idee komt bij de man wij die je bij de bar zit, naast Margot Huiting van City Proms Festival. Maar begin maar even met idee, Philip. Want vertel even, hoe is dit uiteindelijk op dit affiche te lonen kwam? Die idee? Mijn idee? Nou, dit was van dit boek. Ja. De Schimmelreiter van Theodor Storm is een Duits boek. En ik heb in school gelezen, lang geleden. En ik dacht, dit zal een fantastische voorstelling maken. En dan langzamerhand door heel veel weggetjes. Hier is het. En dat is, ik heb een student in het conservatorium die zei, you must never die before your dreams come true. So dit is een hele lange verhaal voor mij. Maar, toch even in het kwart. Wat is het verhaal van de Stormruiter? De Stormruiter is over een dijkgraaf. Die is autodidact. En we denken dat in Friesland zijn heel veel. Dus het verhaal, het is een Duits verhaal, maar het vindt plaats in de noordoostenplek van Friesland, bij de Deense grens. En het is over de ontwerpen van dijken. En dezelfde dijkman denkt, de dijken moet meer aflopen. En er is conflict met het dorp. Er is heel veel bijgeloof. Het is een fantastisch spannend verhaal. En Josti is regisseur, maar heeft ook een script geschreven. En het is prachtig, met heel veel Friese paarden. 110 Friese paarden en 1 schimmel. Ja. Prachtig wordt het contrast. Ik zie het nu al voor me. Ja, nou, het is super. En de muziek is van Rogier Bosman en de Wereldband. Maar we zijn hier vandaag omdat een groot deel van de muziek zal door een koor gezongen worden. Ja. En we weten dat in Friesland hebben we meer dan 500 koren. Dus ik denk, we hebben een paar koorleden die misschien willen meedoen. Ja. En we zijn op zoek naar 24 koorleden, zo het is niet groot. Mensen die kunnen ook natuurlijk noten lezen. Mensen die kunnen misschien solo zingen. Ja. En we hebben audities op 14 januari in de WTC hier in Leeuwarden. En je kan melden, liever voor oud en nieuw, maar dat is een beetje laat nu. Ja. Dus tot 6 januari. En op de website van de stormruiter.nl/news kun je alles vinden over de data, over de repetitieperiode en over wat we vragen van de koorleden. Ja. Nou, heb ik toevallig met Noorderwien al een beetje ervaring mee het oproepen van koorleden. Want together met Margot Huiting van City Proms hebben wij een heel mooi koor weten bij elkaar te brengen. Dat was een fantastische voorstelling trouwens. Dit werd fantastisch, hè? Maar dit moet er 24 koorleden opbrengen. Moeten dat hele goeie mensen? Ja, ze moet wel een beetje kunnen zingen natuurlijk. Daarom moet ze ook auditie doen. Ja. We zijn op zoek naar goede amateurs, maar die hebben we veel hoor in Friesland. Er zijn heel veel goede zangers hier. En als je bedenkt dat er 500 plus koren zijn, dan zitten daar best wel 24 goede zangers tussen. Overigens hebben wij echt nog wel wat mannen nodig. Dus mannen, alstublieft. Ja, meld u zich aan. En moet er van die mannen nog bepaalde toonhoogtes goed wezen? Ja, bassen, tenoren, bassen, tenoren hebben we eigenlijk allebei. In alle categorieën kunnen we wat broeken. In alle categorieën kunnen we nog wel mannen gebruiken. Ja. Op de stormruiter.nl/nieuws staat gelijk ook het aanmeldingsformulier. Want ze moeten ook allemaal vragen invullen. Dat kan daar dan ook mooi gedaan worden. Wat een project, hè? Geweldig, hè? Ja. Helpt het mij trouwens? We kennen die van City Proms, maar we ben ik een organisator. De productie leidt in de hand van Stichting Vaderpaard, maar dit is een enorm project. Hè? Ja, nee, wij doen verder niet zoveel met de organisatie, maar wij helpen mee met het vinden van de koorleden. En Philip is natuurlijk mijn partner in het echte leven. Dus ik partner in crime. Partner in crime. Dus wij weten al heel lang van deze droom. En ook dat Stormruiter nu eindelijk gaat plaatsvinden is natuurlijk geweldig. Ja, en met City Proms helpen we natuurlijk heel graag mee om die koorleden te vinden.
Hij zult zelf dan, hij is beskieren, maar vertel eens even hoe trots hij is dat verhaal van dat boekje van hem, die novelle, uiteindelijk in dat WTC te lonen komt. Ja, hij is heel Want dit komt toch even in die culturele hoofdstad te lonen. Ja, dat is natuurlijk waanzinnig. Dat had je natuurlijk nooit durven dromen. Dat idee van Philip, dat ineens een van de blockbusters van Cityproms, van Leeuwarden culturele hoofdstad wordt. Ja, maar dit is een project. Hè? Dit is goed. Als dat zwetbal in de hand denkt, komt het al je wel goed? Nou, het komt goed. Het komt goed. Ik heb absoluut vertrouwen. Het is een fantastisch team, fantastisch regisseur. En, Ja, want Cityproms is nog met koor en doe ik met koorleden bezig. Hoe is de bemoeienis zelf nog verder met deze productie? Met jij dan? Wel, dat is voor mij bedoel je? Ik ben een muzikaal directeur, dus ik ben verantwoordelijk voor de voorbereiding van alles, ook voor de theatrale aspecten van het koor in samenwerking met Joost natuurlijk. Ja, fantastische regisseur. Ja, ongelooflijk en briljant dit soort spektakel. En als je denkt dat het speelt elke avond voor 5000 mensen. Het is ik heb kippenvel van. Ja, ik kijk al. En dan wordt het nog wel even september, oktober 2018. Goed, nog even een keer de oproep. Denk je dat je aardig jongen kennen? Er wordt wel wat van je vregen dit keer. Dus net van nou lang leven de lol en we doen gezellig mee. Ja, mij moet ik proberen. Maar nee, er wordt wel een beetje niveau van je vregen. Audities nog even, wanneer ben je? 14 januari. En wanneer kun je meestal zich nog op, Jan? Hoe lang is dat aanmeldformulier er nog? Ja, in de persberichten staat 31 december, maar het kan nog wel een weekje langer. Dus tot en met 6 januari moet wel lukken. Vooral maar vooral malen. Ja. Net stinnen, maar erheen. Ja. Super jongens. Nou, ik van de mensen niet de beeld beha. Ik hoor de poster nog even omheen. De Stormruiters. En wil je hem net meisje jongen, maar wel de show zien. De Vaverkip rent intussen. En het gaat hartstikke goed. Dankjewel. Succes. Dankjewel. Ik hoop dat er hele goede, mooie koorleden op komen. Dat je hem natuurlijk die vasthang, dat komt wel goed. Ja, zeker. Ik zit er net door in. Ja, dankjewel. Ja, Oké, dankjewel. Goed, ik ga nog heen. Anne Zielstra zien band. Nou, ze is lekker voor te dromen, joh. Ja, ik was wel even weggedroomd bij de Stormruiter. Ja, dat wordt een spektakel. Ja, dat weet ik. En er zijn al een heleboel verkocht. En ik heb begrepen dat er nog weinig geoefend is met paarden. Want er schijnt iets van 100 paarden mee te doen. Ja, gigantisch. Dus, wij gaan lekker bluesfeestje doen. Ik wou je vragen om lekker met de blues straks dit programma lekker naar zijn einde te brengen. Het laatste in dit jaar. Wat gaan jullie spelen? Gewoon lekker jammen? Nou, we gaan een versie van een klassieker even doen. Een slow bluesje. Een Stormy Monday Blues. Dat is wel een heel bekende voor de lui die het weten. Maar goed, dan gaan we even proberen te performen, zeg maar. Ik geef jullie de studio. Play it live. Stormy Monday, maybe Tuesday so bad. Thursday so sad. Wednesday, and maybe Friday. Got to play on this northern wind life thing. But on Sunday I go to church. I might kneel down and pray. Say, look, Lord, have mercy with me. I say, look, Lord, have mercy. Look, Lord, have mercy with me. 'Cause
'cause I hope one day, I just hope one day, my sweet love is coming back. Oh, she's coming back home with me. That's why I call it a stormy Monday blues. Oh, the stormy Monday blues all the time. Lekker, lekker, lekker.
Ja, ze hier nog in nummer 1. Nogmaals voor de echte liefhebbers. Jong in café Scooters, muziekcafé Scooters hier in Leeuwarden. Ze heel heerlijk nog achter de présence. Ja. Het is lekker blues. Dus ik wil eigenlijk vanuit dit plak, vanuit deze studio alvast even wijzen op komende snijn. Want als je de beeld behaalt, zie je er al. Je hingen een aantal mooie affiches van de top 100. Dan is de top 100 weer op de radio en ook op de televisie te zien. Dus daar verwijs ik graag heen. Wat mij onbelangrijk, ik wens je maar vast een heel mooi oor. Iedereen, alle gasten, iedereen die er om mij werken had. Vrijwilligers, verste mensen, bedankt voor Noorderwien Live. En ik wil maar zeggen, zet er mij live muziek uit. Hij nog even een beetje wat, je mag nog wel een bluesje, hè? Ja, het is altijd wel een beetje dreig op zijn Fries gezegd om op zo'n middag aan de gang te gaan. Maar we gaan nog even een nummertje doen. Ja, hartstikke mooi, man. Succes, jong. Dit weer Noorderwien Live, de laatste dus van 2017. We beginnen eruit met een lekkere blues. En we zijn er tak een week weer, maar dan is het alweer 2018. Ik zou zeggen, we genieten nog even van de blues.
No, the wind is good. Lord, have mercy with me. Well, it's a blues time for